Voor de tankstations zouden lange wachtrijen staan. Nu komen mensen er nog met een waarschuwing vanaf, maar wie het blijft proberen kan een boete verwachten. Het aantal minderjarigen dat betrokken is bij steekincidenten is in de afgelopen 3 jaar meer dan verdubbeld. Uit cijfers die de NOS van de politie heeft gekregen blijkt dat er vorig jaar 380 jongeren tussen de 12 en 17 betrokken waren bij messengeweld. 3 jaar geleden waren dat er nog 160. Ook het aantal minderjarige slachtoffers verdubbelde in 3 jaar naar 200. De politie spreekt van een explosieve toename en noemt het een zorgelijke ontwikkeling. Het weer op veel plaatsen bewolkt, af en toe wat lichte regen. 8 graden bij een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. Later vrijwel overal droog en opklaringen. In het weekend periode met zon en droog, al kan het morgen in het zuiden de eerste uren nog bewolkt zijn. Het wordt 9 graden, maar het voelt door een oostenwind kouder aan. Dit was het NOS Journaal. 3 minuten Norien, gewoonlijk juist om deze tijd in het noorden weer live bij Omroep Friesland. Maar door de coronacrisis is alles oorzaak dus aan de midden van Friesland. Maar we hebben wel wat bijzonders, Sjoerd. Want ook de Friese artiesten die zullen toch optreden. Hoe en wat, juist aanstaan de midden van Friesland. 2019 zat vol veranderingen. Zo werd ik eigen baas. En leerde ik koffie maken als een baas. Ik tekende mijn eerste contract. En wij onze hypotheekakte. En voor ons veranderde helemaal niks. Of er nou veel, weinig of niets veranderde, voor iedereen hebben we de aangifte zo volledig mogelijk ingevuld. Controleer, vul aan wat wij nog niet kunnen weten en stuur in voor 1 mei op belastingdienst.nl/aangifte. Vooruit met dat schilderwerk in je huis. Kies voor kwaliteit, vakmanschap en vertrouwen. Kies voor een bedrijf met Onderhoud NL-garantie. Onderhoud NL-garantie. Klaar voor de toekomst. House for sale. In deze krappe huizenmarkt is het lastig om ertussen te komen. Kies daarom voor een NVM aankoopmakelaar. Die vergroot je kans op succes bij het vinden, bezichtigen en kopen van je droomhuis. Je krijgt meer voor elkaar met een NVM aankoopmakelaar. Er is altijd een Onderhoud NL-garantiebedrijf in de buurt. Ik wil van mijn auto af.nl. Zonder gedoe, je auto verkocht. Ik wil van mijn auto af.nl. De jongens van Venema, die leveren heel de week. Brandstof en olie, ze zitten in Sneek. Venema, Vasselsek, jouw partner voor levering van alle duurzame en fossielvrije brandstoffen. Sjog op venemaolie.nl. Zonder gedoe, verkocht. Ik wil van mijn auto af.nl. De midden van Friesland. Jan-Dirk de Haan. That we are pawns, but we've been making money since the day that we were born. Got to slow down before we fall down. We got stars directing our fate, and we praying it's not too late, 'cause we know we're falling from grace. Millennium. Live for liposuction, detox for your brains. Overdose of Christmas and give it up for Lent. My friends are all so cynical, we refuse to keep the faith. We all enjoy the madness, 'cause we know we're gonna fade away. We got stars directing our fate, and we're praying it's not too late, 'cause we know we're falling from grace. Millennium.
Robbie Williams als eerste muziek in de middag van Friesland. Dit weer Millennium. Omroep Friesland. De middag van Friesland. Het is 8 minuten nog in. Goedemiddag. Welkom bij de middag van Friesland op deze vrijdag 20 maart 2020. 3 uur lang bij Omroep Friesland op radio en televisie. Je hebt bijzondere tijden in deze coronacrisis. Daarom heb ik het geen Noorderwind live. Een studio vol muzikanten en publiek. Ja, dat kent toch in deze tijden net. Maar we maken wel gewoon een mooi programma. Maar dadelijk, nou ja, wat waren onder andere de bijzondere plan van T.K. Posset. Hij had een eetcafé in Poppenwier. Ja, dat mag nou ik net hier op mijn wijze vanzelf. Ja, er moet er wel wat yield in het laatste komen. En hoe los je dat nou op? Dadelijk zullen we het erover hebben. Maar ik zei het al, geen Noorderwind live, joh, dat is spietig. Want ik alle Friese muzikanten, die zitten werkelijk thuis. Die willen wel graag optreden. En dus hebben wij van de middag van Friesland, hier bij Omroep Friesland, een oplossing betocht. Willem de Vries is op een paard. En Willem, wat is het dan? Rondje provincie eigenlijk, Jan Durk. Goedemiddag. Goedemiddag. Rondje provincie houdt in dit geval in dat ik langs een aantal Friese artiesten gaan van een middag. 1 per uur, want ik moet ook nog maar de bus heen rijden. En die gaan, daar gaan we even mee praten. Hoe beleven ze dit? De meeste moeten natuurlijk ook bestaan van de muziek. Nou, dat lijkt helemaal stil. Dus dat is helemaal net leuk natuurlijk. En om er toch een beetje een fleurige draai te gaan, ga ik alle artiesten vragen. We hebben voor mij in ieder geval Delgiën om even een nummer live te spelen. Dus we krijgen aan een soort Noorderwind light en dan op locatie. Een Noorderwind live light. Dat lijkt me een goeie. Nou ja, zoiets ja. Ja, zoiets, ja. En was het al sinds West-Best eigenlijk? Ja, hij zit er ook klaar voor. Ik begin aan de hele reis bij Adrie de Boer. We zitten in Lippenhuizen bij Orben. En daarna, nou ja, Jem Jerrit wel. Het wordt een rare trier van een beetje. Dus dan stap ik in de bus en dan riek we rijden oplak daar. Maar eerst Adrie de Boer aan dus live uit Lippenhuizen bij Adrie de Boer. Al hier in de middag van Friesland ont roeren hier bij Omroep Friesland. Maar we hebben een lijst met mooie muziek erop. U zag terug Martijn Ingbringhoff. Hij dacht dat het leuk was om als tweede plaat te beginnen met Amy Winehouse en Mark Ronson. Well, sometimes I go out by myself and I look across the water and I think of all the things what you're doing, and in my head I paint a picture. 'Cause since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like your dress. I want to come on over and stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Did you have to go to jail? But your house on a up for sale. Did you get a good lawyer? Hope you didn't catch a 10. Hope you found the right man who'll fix it for you. Are you shopping anywhere? Change the color of your hair. Are you busy? And did you have to pay that fine? You was dodging all the time. Are you used to busy? Since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like your dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Well, sometimes I go out by myself and I look across the border and I think about all the things what I do. And in my head I paint a picture. 'Cause since I come home, well, my body's been a mess, and I miss your ginger hair and the way you like your dress. Won't you come on over? Stop making a fool out of me. Why don't you come on over?
van Mark Ronson en Amy Winehouse dus. En Valerie. De midi van Friesland. Maar eens ik weer een Noorderwien Light live. Want we mixen het gewoon trogelkoor van de media. Er is een nieuwe merknaam binnen, Willem. Dat is mooi betocht. Van de media optredens dus van Friese artiesten. Want dat de artiesten net bij ons komen kennen hier bij Omroep Friesland. Nou, maar wat wij maar naar de artiesten. Als eerste dus, we hingen het al aankondigen in Lippenhuizen bij Adrie de Boer. Willem, ja, zou Adrie ik helemaal in zak en as zitten door deze situatie? Toen ik hier zo kreeg kwam hij net zo oer, maar ik zeg maar zijn vrij, Adrie de Boer. Het hele corona-verhaal natuurlijk. We zitten middenin, in Friesland hier. Hoe beleefd je dat? Ja, aan de ene kant vind ik het wel spannend en eng. Ik heb zelf 2 vrienden en 3 vrienden. Ik heb een behoorlijke zware longontsteking gehad. Dus ik hoop echt dat u ze door voorbij gaat in dit geval. Dus nee, ik ben er wel mee bezig, maar ik probeer het allemaal een beetje net in paniek te rijden. Ik net te bord inslaan. Mensen, dat heb ik helemaal geen doel op dit moment. Er is eten genoeg. Maar ik zag om je heen dingen gebeuren. En ik denk van nou, dit is net niks. Nee. Dus ik neem het wel heel serieus al. Ja. Dat zie ik mij. Toen stond ik vrees om bij de autostuur Delcom-akkoord. Ik zei van nou, misschien maar wat boeten zitten. Dat was mijn eerste insteek. Maar we doen het nou gewoon wel binnen. Maar, we houden wat afstand, maar ja, het risico bloedt natuurlijk. Het risico bloedt er altijd en ik weet om erop te vinden. Ja. Voor schadeklein. Kom maar goed. Ik even naar die zakelijke omstandigheden. Ik bedoel, door Hester periode verkeersen om fulltime muzikant te worden. Ja. En alles lijkt plat. Alles lijkt echt zo plat als een dubbeltje. Ja, er is helemaal niks, zelfs geen dubbeltje te krijgen nou. Nee. En dat is natuurlijk hartstikke spietig. Maar goed, het is even net over. En ik zou dan om je heen naar grote bedrijven. Ik denk, nou, ik ben blij dat ik net een groot bedrijf heb. En mijn vrouw werkt het gelukkig en we hebben wel wat inkomen natuurlijk. Dat is het probleem net zo bord. Maar was er zeer van alles valt voort en dan vast als muzikant ingaat. He, wat Ines stemmenjuster ik zei. En ik snapte haar emotie heel goed van pot verdikken. Ik ben sabot bezig om een leuk programma te maken. Hey, ik zou me volgens Wesseling 24 uur vrij behandelen. En dan weer een verantwoording in Westen. Ik ga alle in terug. Zat nou liek het. Dus ja, het is best wel pittig om dan niks te doen. Dus ik hou er aan de snij en heb mijn eerste koffieconcert maar die op een livestream. En ik ging eerst nog een interviewtje maken met Fries Dagblad. En ik zei, een van de leuke dingen daarvan is dan ik wel weer. Normaal zit er een 50 man in een cel. En nou meer dan 1200 mensen die zitten om een livestream te luisteren. Ja. Dus hij zit nog in het publiek, ik nog. En dat is gelukkig, want du bent op dit moment ook een stream. Dat weet ik van plan, maar we hebben nog met de zenders. Dus dat maakt maar even via Adrie de Boer. Facebook, best wel stream? Ja, gewoon op je Facebook is dit nog. Ja. En komt er nog weer een concert? Snijden mee of zo? Ja, Snijden een koffieconcert. Oh, koffieconcert. Snijden en Jelwalven en de kenmeesten kunnen hun verzoekje initiëren van de vestiging die ik dan ken natuurlijk. En Aura aan de Snij weer een heel soort leuke aanvragen. Ik heb een hele mooie setlist, maar ik ga 3 keer spelen. En dan ben ik eigenlijk nou snij weg van doel om Jelwalven een koffieconcert te gaan. Dat is maar een beetje creatief hè? Ja, nou ja, de creativiteit is natuurlijk behoorlijk ontzet op dit moment. En dat ik net zo gauw dat mijn creativiteit zo wat prikkelen wordt. Ik zit van de week met Ginny Bastiaans te bellen en toen zijn we van, kunnen we een versgemaatje, of te WhatsAppen. En toen zeiden we, nou, al voor een keer wel even met elkaar bellen dan, want we gingen allebei nog dingen te doen. Maar voor het ging die bellen, ik al een versje kleer. En want ik had een versjes op de radio, die winnen dat speciaal voor de zwaar maken. En maar goed, de zwaar is breder natuurlijk. Hè. Iedereen die maar voor elkaar zwaar op dit moment. Dus het is voor iedereen eigenlijk een menatiert en spannend het vooral. Dus ik heb een versje maken en dat is een beetje licht bedoeld. Daarmee wordt het corona net onderschatten, want het is natuurlijk een immens groot probleem op dit moment. Maar ik word dan een beetje de luchtige kant op benaderd en de voordeel niet dat ik heb. Daar heb ik voordeel in dit. Je komt het daar rest. Een collega van Dijk van de week even jongen op Facebook, heel verhaal erop. Die komt nou tot rest omdat ze nou gestopt is. Maar steeds met mij is ik wel een beetje. Dat zie ik in mijn vestkaart een beetje jongen van. Tot deze situatie komt die niet eens om in oren tiert. En dan kist je ding betekent die stoort net waar is. En ik heb dit vers gekeken. Ik heb een mooie spraak ooit van Fabber de Haan. Die heb ik eens een keer in het vestje verwerkt. Die heb ik weer broekt. Want ik broek het om de havenklap. Het is wat het is. En zij hier het vestje, dus ik. Wil je spelen? Ik wil het even spelen, ja. Kindertekst natuurlijk net uit de kop, die heb je bij me staan. Nou, ik ben een levende microfoonstandaard. Maar die vertellen dat dit werd in heel Noord-Friesland meisjongen, want het Waddenkoor, waar ik dirigent van ben, die zult meisjongen.
Dit is voor heel Friesland. En natuurlijk in het bijzonder, misschien wel voor uw collega Femke de Wallen, want daar hier is het de oer. In ieder geval een soort sterker van u, kant hieruit. Voor iedereen op dit stuit. In deze rare team. Want dat maar duidelijk is dat we daar midden niet zitten. Adrie de Boer. En het is zoals het is. Ja. Alle ellende, nood haar spiet, bracht mij ta een melodij. Er wordt het veske on je hem kwiet, op deze nu die vreemde dag. De stilte boerten door, brengt romte in mijn holle, betaalt een deuntje van mijn koor, zoek mij Hans jonge wolle. Het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Op de Assan nostalgisch gevoel, vanuit de rieders nog in last. De fase 100 is best cool, maar zij uit waar gaat in een poer best. Ja, het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Zetten liggen stil, dus kom ik om in je tijd. En show ik nou mijn orenbril, naar wat er in de vraag omgeet. Dus het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Wat er komt is lang net wis, maar wat er is besef ik goed. En ik de drukte minder mis, leef je heel wat meer in jood, in jood. Want het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Het is zoals het is, maar als het oors wie. Het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Het is zoals het is, maar als het oors wie het wel oors. Het is wat het is. Oh, fantastisch. Applaus bij deze. En op de radio komt er een applausbandje bij. Willem, ik denk we zetten er maar even een bandje bij, want anders is het verkeerd. Ja, dan eindigt het ook in een soort zwart gat. Prachtig mooi versje trouwens. Met goedkeuring van de kot, die leidt hier echt letterlijk op een paar centimeter van mij af. En die zit wat naar die te knippen, die hier vaker heeft volgens mij. Ik denk dat hij het wel vaker heeft dan ondertussen. Ja, maar die rijdt er rijden in mijn tak hier, hè? Ja. Oh. Nou, dat is een echte kat. Adrie de Boer, ik vond het een prachtig versje. Dankjewel. Ja, in deze zware tijden, maar natuurlijk een protte negatieve berichten, is misschien ook wel eens noffelijk dat we eens even een oorloed jaren later verbinden met de waanden en mooie tekst. En zat Fopperts de Haan het al zei, het is zoals het is en het is net oorzaak. Ja, zo is het. Ja. En we hadden maar gewoon, ik hoop dat iedereen wat zomerleeuwen kennen op dit moment. Dit is ook wel een mooie zin, ja, we zitten in Friesland relatief rustig nog. Die bankpraterij, daar wil ik net het vol in maken, maar ik benauwd me wel een beetje, als ik eerlijk ben. Dan zei je precies dat ik het viel. Wat zei je, Jan Durk? Nou, ik zei, dit is wel heel mooi. Door juist hem zo, ja, het is wat het is. Ja, zei Adrie, ja, het is wat het is. Ja, nog zij is het. Dat wordt het thema van deze weekend. Houd het maar op, ja. Een praktisch vraagje. Hier wij naar Oude Marm, hoe lang is het dan rijden? Oh, 3 kwartier? Mooi, dan ben ik voort. Oké. Adrie de Boer, dankjewel. Jan Durk, ik meld me, ik zit er net bij waar, maar ik moet naar Oude Marm. Dus meestal neem de bus rijden, joggen. Let me, jou mee de route. Let hem gaan. Ik moet een oorlogmeter op zijn meest. En maar 100, Willem, hè? Mooi. Nou, hij had het net meer dan nee, nou, hij gaat dus onderwijs naar Oudemarm. Mij net harder als 100, maar ik leuk dat er een prottedieken tussen Lippenhuizen binnen. En Oudemarm dat je überhaupt net harder als 80 maart. Dus laten we hopen dat Willem hem daarom houdt. En dat hij hem dan op die twee melden kan in de midden van Friesland in deze Noordewien Light Live. Het is wat een titel wat je je tong wil breken, maar ik beziek je er van de midden wel uit te komen. Dadelijk het nieuws uit Friesland, Macarenbies, maar nou hier The Weeknd. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love.
Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch, baby. I look around, since city's cold and empty, no one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I just, hey, hey, hey. I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road in overdrive, baby. Oh, the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. I said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I just. I'm just coming back to let you know. I can never say it on the phone. They'll never let you go this time. I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. Hey, hey, I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. Omroep Friesland. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. De komende jaren zullen er heel wat Frieske kerken de dwaren sluiten moeten. Voorbij. Voorbij, voorgoed voorbij. Maar wat moet je met al die prachtige kerken en kerkjes die geen functie meer hebben? Het moet in goede handen blijven. En het is de tand destijds. Snijnjoen in Friesland ook, kerken te keep. Deel 2, de toekomst. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. Met de videodeurbel van Ring hou je je huis en alles waar je om geeft in de gaten. Je kunt zien, horen en spreken met wie er voor de deur staat. Waar je ook bent. Een pakketje. Ah, heel goed. Kun je het bij de buren aan de overkant geven? Ja, geen probleem. Met de videodeurbel van Ring ben je altijd thuis. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Het is haast Jelwe Twaan. Tijd voor het belangrijkste nieuws uit Friesland van dit moment. Mike Karenbies. Goedemiddag. Stichting FB Oranjewoud neemt ze oordelen in Groningen Airport Eelde oer van de gemeente Greens. Het gaat om een belang van 26%, dat nou nog in het bezit is van de gemeente. De oordelen binnen oergaan voor het symbolische bedrag van €1. FB Oranjewoud komt voort uit de verkoop van de Frieslandbank aan de Rabobank. Maar dat geld is de stichting opzet die als doel had om het sociaal, economisch en cultureel klimaat in Noord-Nederland te bevorderen. Zo had de stichting ook deelname in een bedrijf als de NDC Media Groep. Er zijn op nij 5 mensen positief testen op het coronavirus in Friesland. Dat had Margrethe Graaf van de GGD bekendmaken. Daarmee komt het totaal aantal mensen met het coronavirus in Friesland vaststeld op zo'n 20.
Werd die 4 mensen wenjen en hoe het maar haar gaat, is nog net bekend. Wat gebeurt er als je opzettelijk een coronacarantaine negeren? Of onvoorzichtig binnen als je zelfs besmet binnen? Nevens advocaat Tjalling van de Goort kan je dan strafrechtelijk vervolgen worden. En een straf ont 4 jaar cel of maximaal zo'n €80.000 krijgen. Het is natuurlijk lastig om in te schatten wat de rechters dan dwars zullen op het moment dat straks vervolgen wordt. Ik denk dat het belangrijkste is dat de volkssoms dat er bezonnen wordt en dat de maatregelen genomen wordt. En bij bepaalde feiten kan ik acuut ingrijpen. Bij de verzorgingshuizen van Hof en Hiem in de gemeente de Frieske Marren had ze een mooi idee betocht om toch contact te hebben met huis. Er is een oproep dien om tekeningen en briefjes in te leveren voor de mensen. Er zijn al een protte mooie en leve briefjes binnenbracht en de bewoners zijn er tegen blieb mee. De bewoners vinden het prachtig. Die gaan ik echt, als ze door de zaal rennen, even de langs van herkennen ze. Dat is misschien een beppenzusser van hun. En dan zeggen ze, dat is van mij. Nou, dan lezen ze het even. En ze zijn heel enthousiast erover. En dan nog het waarbericht. De zinnen kinderen nog bijkomen van de media. Het wordt zo'n 8 graden. De wind komt uit het noordesten, dus het viel wel kouder aan. Jon en vannacht klert het oerl op, maar lichte frost. Het weekend is het ik skraal waar. Beide dagen volop de zinnen erbij. Maar het wordt zo'n 8 of 9 graden. Ja, en skraal, dat moeten we misschien nog uitlezen. Dat is dat het er wel mooi uitzicht, maar dat het uit je boeten binnen, dan valt het wat over. Ja, skraal. Ja, skraal is het. Dank u wel. Meer nieuws vindt op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. En daar vind ik het Nederlandstalige liveblog. Dus dat hij dat beter uitkomt om het in Nederlands te lezen. Ik stel alle zaken over het coronavirus en de gevolgen ervan in Friesland. Ik volg je op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. En dadelijk in het programma een creatieve oplossing om toch wat geld in het laadje te brengen als het in een restaurant bent. Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sint-Nick. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen je scootmobielen. Echt broekte. Wij staan voor poerbeste service en leveren je scootmobiel bij de deur aan. De koffie staat klaar. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Bij Quantum hebben ze heel veel verschillende gordijnstoffen. Wel meer dan 550 hoorde ik. Al vanaf $2,50 per meter. Gordijnen, vitrages, in-betweens. En de 80 meest populaire, die maken ze nu zelfs gratis op maat. Quantum, daar woon je beter van. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Faber Telecom en Data uit Dokkum. Vaste en mobiele telefonie, netwerken en camerabewaking. Voor bedrijven van Lieds ontgrut. Wij binnen Wies maar uw klanten. En grutskop is werk. Faber Telecom en Data. Feilloos, betrouwbaar en degelijk. Jan Dirk de Haan. De midi van Friesland. Omroep Friesland. I'm sitting all alone on a sunny summer afternoon. Just sitting alone with nothing to do.
that's fine. En dat wint dan echt de laatste klanken van Colin Blunstone, I Want Some More. Zin? Ja. Nee, hij won het meer. Dus even zien dat u dat technisch wat ik wil. De Midi van Friesland. Hoe kun je nou toch nog een paar centen verzinnen? Had je restaurant of café dicht hebben in deze tijden van corona, gasten maar net meer komen. En dat het wel mooi is zo, dan moet het personeel ook nog wel benauwd wezen van besmetting. Teke Posset, die is horeca-ondernemer in Poppenwier. Hij had er Eat Café de Trilker. Ja, en die ziet maar dit probleem in de magen. Dat kiest hij wel intanken. Maar hij had er een creatieve oplossing voor betocht. Want ja, daar ben je toch ondernemer voor. Goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Want Eat Café de Trilker, ja, wat wie de tas stoon nice nine? Nou, die weer in eerste instantie een beetje onzeker. Want we moesten dicht en we wisten nog net dat er wel bezwaar of oorhellen door mocht. Dus toen gingen wij, dat we wel bezwaar mochten op een gegeven moment. Dus toen gingen wij bedacht, we moeten een drive-out. En dat houdt in dat je maar de auto op je parkeerterrein komen. En dan wij het eten bij je brengen in een bolderkar. En wij binnen en jij met eten pakken en verder rijden. Maar een bolderkar naar het parkeerterrein? Ja, ken ik in Kroren, maar ja, die ik toevallig hè. Nee. Dus misschien dan kom je net in contact met mensen. Oh, vandaar, ja. Dat weer de eerste opzet, maar dan gingen we daar een die film komen maken en zo. Maar nou blijkt dat je mooi gewoon al heli. Ja, dus. maar je doet dat nou wel met die karren? Ja, zeker. Het had meestal dat wel. Dan weet ik even Jon alweer in steen. Dus wij doen dat zeker. En dan ben ik al meestal heel creatief. Die komen dan met 2 auto's en dan heli zit iets uit de karren en dan gaan ze maar op FaceTime in de auto. Dus dan is het toch nog een beetje diep. Serieus? Gaan ze dan op parkeerplak steen te eten? Ja, net staan in de auto. Hè. Dan moest net, want dan is het gevaarlijk. Maar ja, dat is het van doel. Dus dat vond ik wel even een leuk ding. Dat neem ik even. Ja, en wat voor bestelling heeft je voor Jong? Ik heb Jong 4 bestellingen staan. Maar het is wel 1 zwaarder en 1 drive-out en de rest hel is op. En wat zit er op het menu dan? Dat we de volgende opnemen. Want wij hanteren dezelfde kaarten die we normaal hebben in de Zuidcafé. Ja. En bijvoorbeeld dus daar hebben we het nasi, machaté, dat is dan zo'n 50. Maar wat ik me indenken ken, ik bedoel, Vief is aardig, maar ik neem aan dat Roos op een vreten jong wel wat meer komen. Zo, is dat al wat in stand te houden dan, om dat clear te maken zien? Nee, dat is de grote vraag, maar waar ben ik dan maar Jelle aan, dus normaal rennen de bestellingen pas naar jou. Oh ja. Dus ik vind dan een heel aantal en juist er in een uren wacht hier, dus daarom dit. Oh, oké. Dus het rent ik wel aardig. Ja, maar als je dat komt, ik denk ik een beetje door de filmpjes die we maken hebben. En die ben al aardig bezonnen op Facebook en zo. En boven dat hebben we nog een hele ludieke actie. Die ik even neem, maar mooi. Ja. Nou, wij hebben als je bestelt, dan krijg je ook een knuffelpunt. En als je 4 knuffelpunten bij elkaar samen hebt, dan krijg je van mij een dikke knuffel. Wanneer dat lastig is. Oké, dus kan ik wel een hier wezen, of 2 hier of zo? Ja, nou dat hoop ik niet, want dan mag wel een knuffel Bitcoin hoor. Maar dan is het wel verrekte droog. Ja, maar hoe is dat voor die dan? Door erin staan op INT en dan de jermen wiet hier en dan gaat het gewoon helemaal los? Nou ja, dat ben wel de symptoom van een knuffel. En waarom knuffelpunten? Want is dat oorzaak iets wat normaal doet in het restaurant? Nee, maar dat komt zo, want ik kreeg een appje van hier. En dat wie zo hard waarom, dan zou ik, dan krijg je een knuffel van mij. Uit het werd mooi. Dus toen dacht ik, nou ja, dan doe ik dat toch bij iedereen die dat wil. Ja, wat staat er in dat appje dan, dat hartverwarming in de appje? Nou ja, dat is wel even sleuren in deze moeilijke tijden. Bladibla, nou ja, bladibla, dat klinkt niet bij. Maar gewoon een hart onder de riem, zeg maar. Ja. Krijg je verder een soort stiepen van mensen uit omjouwing? Ja, verschrikkelijk. Dat is echt, dat is wel heel bijzonder in deze situatie. Dat mensen binnen Oesa mooi belutsen. En het mooiste, die van een oude leraar van mij, die stuurde mij een berichtje van, nou, ik denk eigenlijk bij die komen om een maaltijd op te helpen. Maar hij steekt een bankrekening, dat wil toch niet bijdragen leveren. Oh? Ja, dat vond ik wel heel bijzonder. Ja.
Dat virus net, dat hoeft aan mij net. Maar ik vond het signaal echt, dat ontroert je dan. Ja, dat snap ik wel. Ja, maar goed, de binnen- en blauwe dregen tijden. Het is ludiek verzels. Maar rest het je mij denkst, last het wat op of beeld het wel een probleem? Nou ja, ik weet het net. Ik bezit me wat bedoel. Ik bedoel, die omzetten die je nodig bent, die hel je natuurlijk langer. Nou ja, het is wat een beetje nat, wat nat houden is, maar gewoon zwaar hier, dat je zo meer mogelijk verliezen. Ja, alle ambities is mijn om. Ja, alle ambities helpen. En ik denk dat ik zo lang mogelijk moet roosten, dat het mooi en dat het financieel draagbaar is. En verder is wat hoop je op de oerheidsmaatregelen misschien, ter compensatie. Ja, natuurlijk. Maar dan, ik denk dat de oorbedromen binnen die te nodig binnen. Dus ik kan net van een denken, maar ik zong het nog wel even een maand uit. Ja. Maar ik geloof wel dat er bedromen binnen die bedrijven vaststellen, omdat die bijvoorbeeld net het alternatief bieren kennen wat ik doe, mooi afvalmaaltijd. Nee. En dat doe ik al 15 jaar. Zoals het zit ik wel een beetje in het DNA van de meesten om dus wat ouder te hellen. Maar als de wierte horeca heeft, die zitten vooral in jou het maar huren van €4.000 en dan komt niks binnen. Dus die met dus al goed helpen, de verhuurende partij. Ja. Het is een drege tijd, maar dat is de ondernemer, zo blikt wel. En daar is er creatief maar om. Een proto succes daarmee. Dank u wel. Tekenpozet dus van een eetcafé in Poppenwier. Waarom naar de muziek van de Medi van Friesland. Hier is de Frank Boeien groep. Mooi uit de jaren 80, Linda. Met betraande ogen. Wat is er mis? Wat kan ik voor je doen? Vertel me alles wat gebeurd is. Misschien dat ik iets weet. Linda, Linda. Ik wil alles voor je, Linda. Linda.
Friesland. Dit is de Midi van Friesland. Freya Ridings en Castles from... Ja, wij zien dat wat de ontcijfering van The Rebel of Your Love. Daar kwamen wij op uit. We hadden intussen nog een week lang. Zo volemaal thuiswerkje. Daar ben je net nog squallen. Maar mijn vraag is... Hoe gaat dat intussen? Hoe werkt dat nou in die huishouding? Is dat nou wel wat te dwan? Of zorgt het ik voor spanningen? Het is werkje en dan de benen de hele dag thuis. Is dat nou wel te combineren? Of beginnen de benen het behang maar stiften en vingerverven te bewerken? Wilst al maar een klant aan de telefoon zit? Zorgt het nog voor verdergaande spanningen tussen Heid en Mem onderling en de benen? En ruzie en irritatie? Dadelijk in de Midi van Friesland contact Margrietje van der Meer. Zij werkt bij 4 in Jout. Ze is de teamleader ambulante help. Dus deel die ervaringen met u, dan kan ik dat dan haar voorlezen. En stuur die ondervindingen dan bij de app van Omroep Friesland. Je kunt hem op die telefoon zetten, rechtsboven zit het icoontie en stuur die bericht. Hoe is dat in deze dagen? Een week lang has er nog een wennen kennen. Ja, tussen die en die partner en dan die band daarbij zorgt het voor spanningen en andere spanningen binnen. Als er problemen mee, was misschien tips hebben om eruit te komen. Aanstaan in de Midi van Friesland zullen we het roer hebben. Dus stuur die bericht, stuur die ervaringen, die ondervindingen. Ken ik maar de app 06 20 499 199 of maar de app van Omroep Friesland. De Midi van Friesland.
10 minuten voor 12 is het van de morgen wie het nog in het Nijs. Bewoners van de verpleeg- en verzorgingshuizen in Nederland. Die maar helemaal geen bezitters meer hebben. Dit verzelt om zo vol mogelijk uit te sluiten dat kwetsbare ouderen besmet raken met het coronavirus. Maar het is wel een besluit met grote impact. Want de bijen maar net meer komen. Goeie vrienden maar net meer komen. Die oude boervrouw maar net meer komen. Ja, dan worden de dagen toch wel lang en saai. Femke Faber die werkt zelf in de zorg bij Nijstateloon in mijn naam. Allereerst, gewoonlijk dat ze dat. Ze is op dit stuit maar zwangerschapsverlof. En dus kies ze in dat opzicht ik net wat voor de ouderen budgetten. En dat zit hard wes. Maar ze had wel een idee. Goeiemiddag, Femke Faber. Hoi. Hoe lang zit het al thuis trouwens? Nou, ik denk zo'n 3 of 4 weken. En op het moment is het gewoon heel lastig, want je wil toch graag wat van je bewoners en collega's budgetten. Vooral in deze moeilijke en drege tijd. Dus ja. Ja, wat doorstoors had dit? Ik werk op een intramurale afdeling. Naar Stateloon, met bewoners, met MS, Parkinson, ouderdom en hartklachten en zulke soort kwalen. Ja, dat is echt een zware term, hè? Intramuraal, maar dat betekent dus in een instelling. Ja. Dus de meesten wennen in een stateloon en daar werken ze dan. Maar die meesten, kwetsbare meesten, die een protte zorg nodig hebben, dus eens. Maar krijgt in deze tijd, dan mist het werk eigenlijk wel? Ja, je wil nou juist heel graag helpen waar het kan, omdat je weet dat ze het nou dreig hebben. En het is gewoon een hele onzekere tijd, voor de bewoners en collega's, voor iedereen. Dus ja, dan wil je toch graag helpen. Ja, en je krijgt dat kind nou net. Nee. Maar de beziekers toch om maar dat gevoel, een beetje een gevoel van onmacht en zo, om daar wat maar te doen. En dan heeft wat betocht. Wat heeft dat betocht? Ja, ik zie het dus op de bank en ik denk van, nou, ik wil wat budgetten voor de collega's en bewoners. En ik denk, wat? Ik zet een actie op Facebook en op Instagram om de waterswaardiging. Dat de bewoners en collega's zoveel mogelijk kaartjes krijgen en tekeningen krijgen. En zo kunnen ze toch een beetje helpen in deze moeilijke tijd. En hoe zou dat dan matten? Want ja, een tekening kun je dus maken en dan daarna. Wat moet er dan gebeuren? Nou, dan zou het geweldig wezen als iedereen ze opstuurt naar een stateloon. Daar zit een bak bij de brievenbus, dus daar kan een heel soort ding. Dus of kun je die er even delen, of stuur het even op naar Nijstateloon, Nylon 24, 9036, JL, mijn naam. Precies. En dat kan in principe zo deze hele actie van oren, verzorgingshuizen en onleunwenten en dat soort van zaken. Dat zoet ik voor jou te kennen. Hè? Het is net alleen een Nijstateloon misschien, maar... Ja, nee, ja, zeker. Voor alle huizen... zou het een geweldige actie wezen, want alle bewoners die worden ook gewoon gigantisch beperkt. Wij zoals elke week eens aan uitzeggen, maar krijg even die zoon of dochter die daar komt, dat kan nou net. En dat is gewoon hartstikke lastig. Ja, dat beziekers die dat in te tanken, dat bezieken we al jaren, maar wat betekent het echt? Wat is die inschatting? Nou, het is gewoon verschrikkelijk. Wij als personeel moeten dat vertellen en nou, ga maar naar je. Een bewoner zit er naar u, die zegt, het weekend komt mijn zoon weer even. Nou ja, en dan moet je ook als zorgverlener vertellen van, sorry mevrouw, maar het kan nou even net. Nee, ik denk daarbij gewoon de meesten die het echt op leeftijd binnen en die het misschien ik wel net meer begrijpen, laat me zeggen. Dat je wat in de waar binnen of zei, lees dat dan maar eens uit. Wat mag je dan zeggen, hè? Ja, en dat is gewoon hartstikke lastig daarbinnen. Super geen woorden voor. Dus ik hoop gewoon op deze manier toch de bewoners en collega's een hart onder de riem te steken. Ja, het lijkt het mij een hele mooie oproep. Die wij van Omroep Friesland van harte ondersteunen. Dus laten we dat massaal doen. Kaartjes, tekeningen, aardigietjes, opsturen of gewoon even in de brievenbus bij Nijstateloon. Alle mensen in de oude gemeente, met name de deel die weer te vast werd Nijstateloon is, die witte die brievenbus wel te vinden. En dat geldt ik goed voor oren verzorgingshuizen en zij in de buurt. Toch? Ja, zeker. Ja. De oproep staat. Ja. Hierbij, net als mij, maar het goed komen. Hartstikke mooi. Ik denk dat heel Friesland dit oppakt. Dank u wel, Femke. Ja, graag gedaan, Jemmeke. En een noffelijke middag en een goed zwangerschapsverlof verder. Dank u wel. Hoi, hoi. Trigger Finger.
not always be the ocean where unravel. Be my only, be the water where I'm waiting. You're my river running high, run deep, run wide. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, he's a message. I'm the runner, he's the rebel. I'm the doctor waiting for you. You my river running high, run deep, run wide. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you. You're my river running high, run deep, run wide. I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, I follow you deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, I follow you, I follow you. Dit wie net maar een lepeltje, maar dit wien Martijn en ik niet klapten en maar de pen op het bureau sloegen. Maar ik daadwerkelijk het gewoon bij Triggerfinger. Hier in de midden van Friesland. Brengt het hier op haast alweer 2 uur. Dadelijk in het programma praten we verder toch wel hoe dat probleem van die ouderen die het nou nog meer als oors een beetje alleenig toezetten. Er wordt dus toch om tekeningen om die te sturen. Om tekeningen te maken in de briefbus te doen. Bij Nijstateloon in mijn naam. Maar in Houderwiek en Waskemar hebben ze vanuit de Tjerke een initiatief betocht. En hoe dat initiatief eruit ziet, dat juist aanst in de midden van Friesland. Bij bol.com zetten we onze verkooppartners graag in de spotlights. Dus geven we nu het woord aan Janine. Nou, bij Indicia zeggen we, smeer niet op je huid wat je niet kunt eten. Wij verkopen alleen cosmetica zonder twijfelachtige ingrediënten. Je vindt ons in Bussum en op bol.com. Wil jij net als Janine ook een miljoenen publiek bereiken? Word dan verkooppartner van bol.com. Meer Friese muziek, Jerre? Ga naar omroepfriesland.nl of pak de Omroep-app erbij. Stem aan op Omroep Friesland Alles Fries. Non-stop Friese muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. En Opendiek van Veen die hier een prachtig plan. De ruste Friese hits, maar ook de mooiste harkzankjes. Op Omroep Friesland Alles Friesk. Friesker wordt het net. Slim bekeken, Henk? Dat je het slim bekeken hebt met je KW glasvezel, internet en tv. Dat is supersnel internet voor een verrassend normale prijs. Maar rustig verder. Niet alles hoeft zo snel te gaan als glasvezel. KW glasvezel. Slim bekeken. En check op kaiway.nl of jij ook glasvezel kunt krijgen. Wilde ik nog even zeggen. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Lieselot Thomassen met het NOS-journaal.
Het kabinet heeft een opvolger gevonden voor minister Bruins voor Medische Zorg. Het is Martin van Rijn. Hij was staatssecretaris van Volksgezondheid in het vorige kabinet. Opvallend is dat hij van de PvdA is, die nu niet in de regering zit. Bruins trad gisteren af omdat hij oververmoeid is. De nieuwe minister krijgt niet de coronacrisis onder zich. Die valt nu onder minister De Jonge van Volksgezondheid. Sinds zondagavond hebben bijna 10.000 mensen met een achtergrond in de zorg zich gemeld om te helpen bij de aanpak van de coronacrisis. Beroepsorganisatie Nu91 noemt het aantal overweldigend. De organisatie voor verpleegkundigen en verzorgenden gaat nu samen met het ministerie van Volksgezondheid en werkgevers bekijken waar hun inzet het hardst nodig is. Onder de mensen die zich hebben aangemeld zijn artsen, verpleegkundigen en fysiotherapeuten. In België zijn de afgelopen dag 462 besmettingsgevallen bijgekomen. De meeste daarvan in Vlaanderen. Het aantal bevestigde besmettingen in België steeg daardoor tot 2257. De afgelopen 24 uur zijn 16 mensen overleden door het virus. Daarmee komt het totaal aantal doden in België op 37. Ander nieuws, in 1 op de 10 Nederlandse gemeenteraadsleden is vorig jaar bedreigd of geïntimideerd. Op de helft van hen heeft dat veel impact gehad, blijkt uit onderzoek van het tijdschrift Binnenlands Bestuur. 1 op de 3 raadsleden is uitgescholden of kreeg discriminerende opmerkingen te horen. De meeste raadsleden zeggen het te accepteren, maar ook dat ze een tijdje behoorlijk erdoor van slag waren. Het weer op veel plaatsen bewolkt met af en toe lichte regen. Het is maximaal 8 graden bij een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. Later vanmiddag vrijwel overal droog en opklaringen. In het weekend periode met zon en droog. Al kan het morgen in het zuiden de eerste uren nog bewolkt zijn. Het wordt 9 graden, maar door een oostenwind voelt het kouder aan. Dit was het NOS Journaal. 2 minuten 12, het thema uit. Binnen drege tijd, nek voor de Friese muzikanten. Alle evenementen en optredens worden af zijn. En dan zit je als muzikant opeens werkelijk thuis. Wilt de drang om te spelen de wel gewoon is. Maar de Medie van Friesland had een alternatief betocht. Dat de muzikanten nog net bij ons komen kennen. Dan moeten wij maar naar de muzikanten. Dus dadelijk hier live, Willem de Vries, bij muzikanten in Oude Maddum. En als dat thuis bent in de Friese muziek, dan hast misschien al wel een indruk van wat hij dan heen is. Jij is het eerste. Faber Telecom en Data uit Dokkum. Vaste en mobiele telefonie, netwerken en camerabewaking. Voor bedrijven van Liets ontgrut. Wij binnen Wies Muis klanten. En grutskop is werk. Faber Telecom en Data. Feilloos, betrouwbaar en degelijk. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. Hannelore, 15 jaar lang gehersenspoeld, ontvoerd en bevrijd tegen haar wil. Hannelore, het meisje uit de secte. Nu in de boekhandel. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopal.nl. De jongens van Venema, die leveren heel de week. Brandstof en olie, ze zitten in Sneek. Venema, Vasselsek, jouw partner voor levering van alle duurzame en fossielvrije brandstoffen. Sjog op venemaolie.nl. De Medie van Friesland. Jan-Dirk de Haan. Fills my mind. I
get religion quick. It's looking divine. Honey, you're touching something. You're touching me. I'm under your thumb, under your spell. Can't you see? If I could only reach you, if I could make you smile, if I could only reach you, that would really be a breakthrough. Oh yeah. Breakthrough. These barriers of pain. Breakthrough. To the sunshine from the rain. Make my feelings known towards you. Turn my heart inside and out for you now. Somehow I had to make this final breakthrough. Oh yeah. Your smile speaks books to me. I break up with each and every one of your looks. Honey, you're starting something deep inside of me. Honey, you're sparking something this far of me. I'm out of control. I wanna rush headlong into this ecstasy. If I could only reach you, if I could make you smile, if I could only reach you, that would really be a breakthrough. If I could only reach you, if I could make you smile, if I could only reach you, that would really be a breakthrough. Oh yeah. If I could only reach you, if I could make you smile, if I could only reach you, that would really be. If I could only reach you, if I could make you smile, if I could only reach you, that would really be a breakthrough. Queen als iepener van de tweede hoede van de Midi van Friesland en Breakthrough. Omroep Friesland. De Midi van Friesland. 8 minuten 12 is het. Welkom bij de tweede hoede van de Midi van Friesland. Maar dadelijk na Jelve trein rond de vraag hoe kan het, hoe kun je thuis in deze tijd van coronacrisis een beetje leefbaar houden? En dat bedoel ik best wel serieus, hè? Want we hebben er intussen een week aan wennen kennen. Ze vallen maar op thuiswerkje, de ben net naar squallen. Maar mijn vraag is, hoe gaat dat intussen? Hoe werkt dat in die huishouding? Is dat nog wat te dwan? Of zorgt het ook voor spanningen? Is dat werkje en de ben dan de hele dag thuis wel te combineren? Ja, of beginnen de ben, dat is een voorbeeld uit de praktijk. Het behang maar stiften en vingerverven te bewerken. En dan is het al maar een klant aan de telefoon en de beziekers krijgt, bij wie van spreken een na je heftdruk te verkeerpen of zo. Nou, zorgt het nog voor verdergaande spanningen tussen Heid, Mem en Ben, ruzie, irritatie. Dadelijk in de media hebben we contact met Grietje van der Meer. Zij is van 4 in Ljout. Dat is het opvangcentrum, het te maken met huiselijk geweld. Nou, zo slim wil ik het nog net voor het dadelijk maken. Maar zij kennen dus wel tips, Jan. Ik wil tips, Jan, voor hoe daar mee om te gaan. Dus hast ervaringen, hast er vragen over, laat het weten. Dat kan op 06 20 94 of stuur een bericht naar de app van Omroep Friesland. Ik ben echt benijd naar die ondervindingen daarmee. Maar er is meer, want dadelijk heb ik een oplossing voor als het echt thuis is en het net meer uithaast tussen de band. Want we hebben er een oplossing voor. Een creatieve oplossing, maar hoe dat zit dat juist haasten. En ik het tweede live optreden van deze middag dadelijk met Willem de Vries. Muziek uit Friesland, dus dadelijk. Nou, ik muziek uit Friesland. Dit is Gurbe Douwstra. Die is oer de helte. Hier stond ik op een bühne. Lampen schieten op mijn hoek.
het vanzelf wel vaker dicht. Viel nog altijd lieke goed. Zolang de skonken mij nog horen, stap ik op het toneel. Want dan wil ik dan wat ouder. Is zij jong als ik niet veel. Ik jou het as, soms is dat 80. Vooral ik was het bij de kroeg. Dan is de tijd niet al te machtig. Nog val ik in klompen stroop. Maar al denk nog zakre 20. Kom ik amper nog vooruit. Enkel als ik jong en speel je ken. Ben ik van even bij jong fijn. Ik ben oer de helden. Het grootste park home. Net meer saline hoe de hikken. Ons de lade biedt verstaan. En als dode les hij. Maar heel zo mooi zoals het begin. Dan wil ik dit leven leven. Zolang goed als het maar ken. Met mij van mij in alles leeuwen. In Gordon Gurus op een beeld. Maar ik geloof dat wij in het doen. En dat hij niet komen hussen. Daar hoef ik net door mij te denken. Wanneer de wijze zilver is sneeuw. En van één ben ik wel heel wis. Zolang ik leef je ben ik net deel. Ik ben oer de helden. Het grootste park home. Net meer saline rode hekken. Maar ons de waarde biedt verstaan. En als dode les een. Maar heel zo mooi zoals het begin. Dan wil ik dit leven leven. Zolang goed als het maar ken. Ik ga vanzelfs een ideaal. Dat wordt misschien nog wel eens zo. Voor de Chineeske moren dwalen. De Machu Picchu in Peru. Maar hoe zal je voor mij weesken? Maar ik zie me er al te druk. Safir hoef ik weer net een reisje. Voor de leven en het lot. Ik ben oer de helden. Het grootste park home. Met meer saline rode hekken. Ons de waarde biedt verstaan. En als dode les een. Maar heel zo mooi zoals het begin. Dan wil ik dit leven leven. Zolang goed als het maar ken. Dan wil ik dit leven leven. Zolang goed als het maar ken. Kurbe Douwstra en Oer de Helter. De midi van Friesland. Nu krijgt het om een kwartier van hier we er al oer. Hoe kennen we nou de bewoners van verpleeghuizen toch een beetje stiepje? Nou, vanwege de coronacrisis bezitters van familie, vrienden en bekend net met tastien binnen. De oproep van Femke Faber is stuur die tekeningen en kaartjes naar de ouderen in Nijstaatloon in mijn naam. Smit in de brievenbus bij dat verzorgingshuis. En dat ken ik bij Oris Zorgcentra verzels. Maar er zijn meer initiatieven om ervoor te zorgen dat dus ouderen net in je en alleenig in huizen zitten. Jette Liese is van de protestantse gemeente van Waskenaar en Houderwijk aan de telefoon. Goedemiddag. Goedemiddag. Bij hem in Tjerken, in de Tjerkelijke gemeente, speelt dat vanzelfs. Want wat toch hem normaal eigenlijk als Tjerken om bezieten werk en zo? Nou, we dit voornamelijk even Oerus verzorgingstehuis Zinneheim. Daar zijn natuurlijk ouderlingen en bezoekmedewerkers die mij regelmatig de meesten daar bezieken.
in het verzorgingstehuis. En dat ken op het moment net. Dus van een week is er vanuit die groep, waar ik zelf trouwens net onderdeel van ben, het idee ontstond om de telefoonnummers op te krijgen van bij Sinneheim. En natuurlijk hebben we van onze eigen mensen, die lid zijn van de Sjerke, daar hebben we de nummers wel van. Maar we zoeken graag andere mensen willen bellen. Nou ze net zo volle bezoek meer hebben. Waar maakt ze hun verhaal in kwijt? Ik in deze tijden, wat er al gebeurt, wat ze ervan denken. En zo worden wij dan een luisterend oor wezen. En als mensen op prijs stellen, daar gewoon maar regelmaat even een telefoontje doen. Ja, het lijkt mij een mooi initiatief. José al van Sinneheim, daar hebben we contact mee. Dat is het wenszorgcentrum in Houderwijk. Maar daar ben ik verzeld genoeg mensen die het op een orenwijze thuis zitten en net in zo'n wenszorgcentrum zitten. En die kennen dus ook in de list, begreep ik wel. Zeker. En eigenlijk is dat ik al je wel in ieder geval wat voor Sjerke betekent. Hè? Die lid binnen, die al mensen die eigenlijk altijd wel om hun denken. Maar nou is echt nadrukkelijk de vraag aan ouderling en vooral de bezoekmedewerkers van bel je eens even hoe het gaat. En maak je even een praatje en maak je hun daar even wat oors. Je bent echt van doel om dat actief op te pakken. Echt wat vaker te bellen dan oors. Juist. Ja. Oors dan doe je dat... dat hangt het maar van al wat voor contact je ik met de mensen heb. Maar het is nou echt nadrukkelijk. Mensen zitten nou best wel thuis. En dan is dat gewoon nodig. Het is mooi als we dat aan kennen. En heb je hem daar genoeg vrijwilligers voor? Ja, zeker wel. Jawel. Ja, dat mag zeker wel lukken. Er ben ik protte mensen die ik wat meer tijd had. Dus wij kennen eigenlijk al uit dus eigen mensen, denk ik wel... Geroep mij en ik denk dat mensen ik dan wel gewoon aansluiten willen. Dus en die mogelijkheden ben er natuurlijk ik. Hoe kun je dit bij elkaar brengen? Misschien zijn er nog mensen die een tip hebben van die of die moet even bellen worden. Of die het zelf zeggen van ik zou het echt leuk vinden als ze nou dan eens even bellen worden. Moet ze dan bij jou wezen? Moet ze met jou contact opnemen? Of is er ook een contactpersoon? Ja, dat zou kennen. Ja. Mag je jouw telefoonnummer nemen? Wil je dat? Ja, dat mag wel. Ja, nou mag je het zelfs wel even nemen. Ik had hier op papier, ja. Dus, ik wil het ook wel even zeggen. Dat is 06 38 78 0432. Ja, dus 06 38 78 04 32. Had je mij helpen willen om de telefoonboom van de PKN, gemeente van Houderwijk en Waskemaar, te volgen, om te vullen. En dan komt het helemaal klaar, nevens mij. Ja, zeker. Nou. Daar gaan we vanuit, ja. Een mooi initiatief. Dank voor het inbrengen daarvan. Nou, dank u wel dat ik even een sissen mocht. Nee, maar dat wil ik graag. Een noffelijke middag verder. Ja, van hetzelfde. Daar. Omroep Friesland. Midi van Friesland. Midi van Friesland. Omroep Friesland. You woke me up. I've been sleeping too long and it's starting to dawn on me. And too soon to tell. I get weak in the knees as I carry these words with me. You don't have to stay. No, no. Please don't ever leave. Don't go. You don't have to stay. No, no. Please don't ever leave. Don't ever leave. I've seen a place I was hanging around where the love was profound and bold. It's too much too soon. Started shaking my grounds and I nearly drowned it all. You don't have to stay. No, no. Please don't ever leave. Don't go. But you don't have to stay. No, no. Please don't ever leave. Don't ever leave. I've taken a long way round. I've made it here safe and sound. You don't have to stay.
been blind as can be, you're gone. De oude Bob, hier bij Omroep Friesland. You don't have to stay. De Midi van Friesland. Het is net alleen de Midi van Friesland. Het is eigenlijk Noorderwien live, maar dan in een light-uitviering. We hebben verslagjouwer Willem de Vries van de Midi op een paard. Om al die artiesten die het nou net optreden kunnen, doch haar gerakte Jan. Dus geef Fries dat ze toch optreden kunnen bij ons op de radio. In een hele liedse vorm, zonder dat er een prototechniek bij nodig is. Ik hier een gitaar op de achtergrond. Ik weet dat Willem aanruiziger is naar Oude Madam. Goedemiddag weer, Willem. Dag. Maar, mooi, dit is mooi, hè? Ja, zeker. Maar waar komt dat warme lood van? Wat voor snaren komt dat? Dit is Douwe en we kennen beter als de ene helft van Griets en Griezen. En hij is de Griezen. En Grietje komt correct. Mijn prachtig lied Popke hier de kamer in. Ja, ze me correct ouders worden. Heid en Mem. Oh, is dat Matsen? En dit is Matsen. Dat is ik zal even zien. Ik wil er ook net te dicht bij in de buurt komen. Het is heel raar dit. Je komt bij mensen moeten vliegen. Ik wil die mensen ook net naar een virus opscapen. Maar het ziet er prachtig uit, Mem. En het liedje, die eetjes, prachtig. Dat gaat wel volgens mij wel goed, hè? Ja, het gaat ontzettend goed, jongen. Het is genieten, man. Echt weer. Ja, prachtig. Eigenlijk gaan we uit de sliep. Nou, ik denk dat... Ik werd het drok. Het weer het tijd, Willem, ja. Dus, ja. Maar hoe wordt het nou met optreden, Willem? Want, hoe zien we dat? Wordt dit solo nou? Nee, hè. Of hebben we backing vocals erbij nou? Nee, we gingen gewoon samen de vesten spelen. Dat doen we vaker, dus dat kan helemaal geen kweer. Dat komt helemaal goed. Je bent een muzikant. Toch even naar nou ja, eerst sowieso het hele corona-verhaal. Dit is een rare tijd, toch? Ja, het is ontzettend een rare tijd. In één klap waren al die optredens van de komende tijd in één keer cancelen. Eigenlijk binnen een paar dagen tijd. Bizar, hè? Het is bizar. Dus het is ontzettend voor u ontzettend omschakeling. Maar dat is het voor iedereen, neem ik aan. Dus we leven in een hele vreemde tijd. Je hebt een prachtig streek hier. Praat je hem ermee de bordelen hoe of om je afstaan? Is er geen wolcontact? Nou ja, er is natuurlijk er is wel contact, maar er is ook afstaan. Je matte wel. Dus die oorlmeter of zo, die houden wel een beetje in staan eigenlijk. Nou. Ja, ik zeg iets van de jongen. Matten, ja, nou, dat is het. Net langer, Willem. ja. Maar goed, dus hij zit te leven. En hier is de agenda leeg. Ja, voor de komende tijd zeker. Dus wij gelukkig hebben wij een studiootje in huis. Dus dan maar wat meer opnemen. Dat kan er ook in. Dus we zijn wel lekker bezig. En je bent ook live on stream trouwens. Hij nog concerten in de planning die hem live en online doen? Nou, we wilden er eigenlijk voorlopig nog even een liedse traditie van maken. Dus wij doen dat alles rond een bepaald tijdstip. Ja. En eventueel het zou mooi maar en dan het Grietje Martsen maar gewoon bij haar en zo dan komt er een liedje geluidje uit en dat vindt iedereen prachtig. Dus we gaan er even mooi terug voorlopig. De komende snijden. We hebben van de komende snijden weer een hele hoop muziekjes. Ja. Dus dat is superleuk. Facebook, hè? Ja, Facebook. Ja. Wat geven we dwaaien, jongens? Geven we live spelen? Ja. Ik dwaai net bij de in de buurt komen van Grietje, want het is best met dat liedje Popke. Stierst u daar echt... En aan een gewone griep, enkel lieke vervelend, of verkoordheid. Dus we kunnen nou in principe wel los, Willem? Ja, absoluut, ja. Ja, zo in deze moeilijke tijden van ziekte en dier, wonen we maar even een ode aan het naaie lippen, een versje van Martsen. Prachtig. Er is niet wat ik nog meer van houd, Martsen. Ik ken het oors als Jenna die grote erens joggen mij, Martsen. Die warme liefketje met ons, zijn gevoel wordt neergewoon, Martsen. Is broodje stiet nou op een kop, terug is liedse leven pop, Martsen. Do bist al die zonde, do bist een wonder van mij. Wat voor vanke groeit de skielke dij, lieke stop die huid of meer op mij, Martsen. Wust wat scruten, wust zo stoer, wachtest al op zist vol vuur,
Maarten, do bist zo bijzonder, do bist een wonder van mij. Du bist so bijzonder, du bist een wonder van mij. Hij is net een leeuwen, bij binnen in een huid van het leven liet ze wonderken dat der in een witte light. Du bist een wonder van mij. Du bist zo bijzonder, du bist een wonder van mij. Du bist zo bijzonder. Du bist een wonder van mij. Kon net meer zonder die. In de studio, live applaus. Karen Bies, de Nijslezer, die applaudisseert ik maar. Dat was eens verkeerd, Willem, hè? Ja, maar dit is Piekenveld, toch? Dat is fantastisch. Mooi, de hè? Boer, mij een speciaal verskesuur krijgt. Nou, deze ook. En ik kan u vertellen dat de liedje absoluut genoten had. Ik denk misschien, Sjonk zegt nog even mij, maar die gaat aan lekker sliepen. Heel bijzonder, hier echt letterlijk gewoon de keukentafel met grits en griezen in oren marm te staan. Bijzondere tijden, nou ja, dat komt via dit versje en het nije lippen. Hier hebben we het dan nog hebben. Dat is mooi. Bijzonder gevoel jou dit, absoluut. Dook is dadelijk weer op een paard. Tipte van de sluier, weg is het henne? Richting Ljouwert. Ja, dat zou het nog net zo volle, hè? Dat zou het net zo heel volle. Maar wat het wordt, dat juist dus aansten wel. En aansten hier ik tijd voor het laatste huis uit Friesland. Maar Karen Bies. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopaal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopaal.nl. Prodac.frl, archiefvernietiging. Een zaak van vertrouwen. Digitaal, papier. Prodac.frl. CA Plus certificeren, 100% betrouwbaar. Prodac.frl. Voor bedrijven en particulier. Prodac.frl, archiefvernietiging. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopaal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopaal.nl. Prodac.frl, een zaak van vertrouwen. En, mooi om te weten, wij werken met mensen met een beheining. Meer Friese muziek, jere? Ga naar omroepfriesland.nl of pak de Omroep-app erbij. Stem aan op Omroep Friesland, alles Fries. Non-stop Friese muziek. Op telefoon, tablet, laptop of pc. En Opendiek van Veende hier, een prachtig plan. De rustige Friese hits, maar ook de mooiste harkzangjes. Op Omroep Friesland, alles Friesk. Friesker wordt het net. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Het is nou precies jouw betreien. Het laatste Friese ijs. Maar Karen Bies. In uw provincie binnen ontnota 28 mensen positief testen op het coronavirus. Het kabinet had juist bepaald dat verpleeghuizen op slot gaan. Geen bezieten meer en ik vrijwilligers mag je net meer naar binnen. Het valt Margrethe Graaf van de GGD op dat vooral jongeren nog een soort contact met elkaar ziekje.
Jongeren die vrij zijn van school, die hebben dan de neiging om elkaar toch op te zoeken. Ja, dat wil je ook. En die staan soms wel in clubjes wat dicht bij elkaar en hebben wel erg veel contact. Dat is misschien voor hun niet zo gevaarlijk, maar voor de verspreiding is het niet goed. En zij kunnen dan ook zeg maar de verspreiding versnellen, waardoor het weer sneller bij ouderen of mensen met een slechte gezondheid uitkomt of mensen die in de zorg werken. Mensen die het maar opzet zijn haar net houden aan de maatregels van een coronacarantaine, rennen een risico op een jildboete of een feestnisstraf. Ik het je zelfs besmet binnen en bewust oren mensen in gevaar brengen, kan je al onklagen worden. Nevens advocaat Tjalling van der Goort kan je een straf ont 4 jaar cel of van maximaal zo'n €80.000 krijgen. En dan krijgen we een pit waar we misschien een strafzaak krijgen, waarbij dan zien wordt of iemand zich nou aan de regels houden had. En eerlijk zijn, maar goed, dat is een beetje glazen balwerk, denk ik dat zien de risico's die er nou binnen en zien de informatie die wij krijgen van alle zaakkundigen, hoe de gevolgen en hoe de risico's van corona, dat er dus misschien wel genegen binnen om juist zwitter te straffen in steed van milder. Joen om zo'n uur zal koning Willem-Alexander een taspraak horen op televisie. En wij zullen die op radio uitsturen. Koningshoesvolger B.M. Bilker is er goed toe te spreken. Hij zei dat een taspraak van de koning nog een grotere impact heeft als een taspraak van premier Rutte. B.M. Bilker. Inhoudelijk verwacht ik ervan dat hij natuurlijk een hart onder de riem steekt van alle mensen die het griezelig belutsen binnen bij deze pandemie. Dat wil zeggen in de uitvoerende zaak in de zorgsector, maar ook alle andere mensen natuurlijk die het bij belutsen binnen. Maar ook om bemoedigend en troostende en positieve woorden spreekt. Maar ook als een soort landsvader, zeg ik nog maar even, nice is dit van mensen die daaronder te lijden hebben. Stichting FB Oranjewoud neemt oordelen in Groningen Airport Eelde Oer van de gemeente Greens. Het gaat om een belang van 26%, dat nou nog in bezit is van de gemeente. De oordelen binnen oergaan van het symbolische bedrag van €1. FB Oranjewoud komt voort uit de verkoop van de Frieslandbank onder Rabobank. En maar dat Yield is een stichting opzet die het als doel had om het sociaal, economisch en cultureel klimaat in Noord-Nederland te bevorderen. En zo had de stichting ook deelname in een bedrijf als de NDC Media Groep. Het waberjucht ter besluit. De zinnen kinderen nog bijkomen. Het wordt maximaal 8 graden. De wind komt uit het noordwesten, dus het viel kouder aan. Joen en vannacht klert het oer al op. Lichte frost. Dit weekend wordt het skraal waar. Want beide dagen is wel volop de zinnen erbij. Maar toch de koude eerste wind is het maar 8 graden. Dank u wel, Karen. Meer nieuws op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Daar vindt u uw corona live blog ook in het Nederlands. Waar er intussen een weekend wennen kan, zo allemaal op thuiswerkje en de band net naar school. Mijn vraag is, hoe gaat dat intussen? Die ervaringen deel ze met Omroep Friesland. Ken maar de app van Omroep Friesland, stuur die een bericht. Rechtsboven kist op het icoontje klikken of toch op mijn appje 06 20 4 En dadelijk praat ik over dat soort ervaringen met Grietje van der Meer van 4 in Wehout. Faber Telecom en Data uit Dokkum. Vaste en mobiele telefonie, netwerken en camerabewaking. Voor bedrijven van Liets ontgrut. Wij binnen Wies Muis klanten. En grutskop is werk. Faber Telecom en Data. Feilloos, betrouwbaar en degelijk. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. Bij Hyundai denken we altijd vooruit. Zo biedt de Kona Hybrid het beste van 2 werelden. Minimaal verbruik en maximaal rijplezier. En met een trekkracht van maar liefst 1300 kilo... is deze SUV uniek in zijn klasse. Kom langs en profiteer nu van €1250 try and buy bonus. Kom verder, Hyundai. Je vindt ons bij Van Mossel Hyundai Leeuwarden. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. Jan-Dirk de Haan. De midi van Friesland. Omroep Friesland. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I
said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. Minuten een oorjouwe trein bij Omroep Friesland, de Midi van Friesland Toons en I weet het. De Midi van Friesland. We hadden intussen een weekend wennen en zo volop op thuiswerkje en de band net naar squallen. Maar mijn vraag is, hoe gaat dat nou intussen? Ja, werkt dat op 10 zenuwen? Of is het nou wel wat het doen? Of is het werkje en de band, is dat net te combineren? Beginnen ze de boel te verbouwen, laat me zeggen. Zorgt het misschien nou wel voor verdergaande spanningen tussen Heid, Mem en de band, en ruzie en irritaties? In de media nou contact met Grietje van der Meer. Zij is van 4 in Ljout. Ze is de teamleader ambulante help. Dus deel die ervaring met ons. Dan lees ik het voor aan haar. Stuur die ondervindingen maar de app van Omroep Friesland. Rechtsboven het icoontje, kiest dus een bericht sturen. Of app het nieuws 06 20 94 Grietje van der Meer. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat zijn de ondervindingen? Hoe is dat bij die zelfs eigenlijk? Werken sociaal ik thuis momenteel, zo nou en dan? Ja, grotendeels werk ik inmiddels thuis. En dat valt ik net altijd aan. Dat is net altijd even makkelijk. Vertel, waarin stoot je nou zelf? Dat je telefoontjes dwaan maten en dat de band er echt binnen en de band in oernacht houden. Dat je huiswerkmeisjes dwaan maten. Dat je partner natuurlijk actiewerk dwaan maat. Dus dat je het een beetje verdelen maten. En zorgt het bij jezelf thuis voor spanningen en problemen? Ja, soms is er wel wat spanning. Maar het belangrijkste is dat je er goed wil praten blijven. En ik denk dat structuur onderbrengen heel goed kan helpen. Ja, laten we er een paar regels bij pakken. Want structuur dus, er mag ook over praten. Is nog meer van dat soort basistips aan het begin van dit peteer? Ja, zeker. Nou ja, wat ik dus nogmaals zeggen wil, is dat iedereen goed mij neemt in die structuur. Dus als de band daar in mij neemt, van hoe jouwen we dat nou echt, hoe zetten we dat deeltjes met die structuur. Maar was de aandacht juist, dat groeit. Hè? Dus door iets leers van elkaar, zorg dus goed van op elkaar blues passen. Bewegen is echt heel belangrijk. Blues sporten, ken ik binnen. Jouw positieve energie. En zat ik juist van de televisie al even zei, wie de stopmethode. Dus op het moment dat je denkt, nou wordt het niet echt te volle, ik voel dat de spanningen oprennen. Dat je dan met elkaar aanpraten, dat als je dat vernemen, dat je het woord stop zegt. Dat de oren echt weten van, nou rint het even op. En je dan even een blokje om. En blue actiert van die zelf houden, hè? Ja.
Echt belangrijk. Ja, ik heb een paar zaken die binnenkomen via de Omroep-app. In 026 4 Nou, die bepraat ik dan maar even met je. Misschien daar staat er wat van Sissekist. Ik heb voortdurend een hele serieuze van Danny. Die zei, is het ik mogelijk om anoniem melding te maken als de situatie te hand dreigen te rennen, maar dat je net voortdurend maar namen en namen benaderen worden door de instanties. Staat daar een antwoord op? Ja, dat is een hele mooie vraag. En wat Vier ik heel serieus neemt. En daar hebben we de anonieme chat voor. Dat gaat via www.chatmij4.nl, chatmet4.nl. En wie ben hier van zo'n uren jongs tot 6 uur de volgende maanden, ook in het weekend. Dus juist dat eigenlijk alles dicht is, ben wie via de chat bereikbaar. En daar kist al die vragen terecht. Huh? Ja. Juist toen zit in de situatie van stinkst van ik viel me hier net goed bij, zit helemaal knel, speelt te geweld. Dan is het anoniem chatten met onze hulpverleners, want er zitten echt hulpverleners achter de chat. En die kunnen die advies aan en die kunnen die helpen wat dan de bank is. Neem nog even dat adres. Ja, www.chatmet4.nl. En dan betekent dat dan net voor naar de politie op het doorsteert of voor de doorsteert of dat er melding maken wordt bij de kinderbescherming of dat soort van zaken. Nee, exact. Nee. Dus dat is anoniem die verhaal dwan van ik zit in deze situatie, wat kan ik dwan? Hij advies van mij. Werd toch je eerst het advies en luisterend eer krijgen zonder dat van alles mij dienen wordt. Anne Faber had dus een bericht gestuurd die zei dat haar zoon op een school van speciaal onderwijs zit. Ja, die is ik dicht, maar dat is wel een gedragsprobleem, zo begreep ik uit haar bericht. Ja, zij beziekt het wel geduldig te blijven, maar de spanning rent heeg op. En bij haar man slag het dat minder goed. Nou ja, het lijkt mij dreig, maar wat kun je ervan zeggen? Nou, dat is enorm dreig. En juist in dit geval is structuur enorm belangrijk. Ik van het jonkje is het voorspelbaar, je weet wat het daar is. En op die manier kun je het ook verdelen onder de heid en de mem. Dus eerst de mem even met jonkjes zitten, dan de heid even. En op een moment dat de heid met jonkje ondergongen, kan de mem even die het vanzelf nemen. We trouwen ook weer wat opladen om het ten eigen aan te kennen. Ja, maar dat ik wat interpreteren, ja, maar zij schreeuwt dus van haar man is er minder goed in. Ja, dat wil je ook net van de ene dag op de orde, denk ik. Dat je wat ongeduldig online binnen en ben je zit te dangelen, om het maar eens te zeggen. Ja, zeker. En het is heel belangrijk dat je dan als ouders onderling echt blijft praten. Wat helpt voor die, wat helpt voor mij? Want wat voor de een helpt, hoeft voor de ander net te helpen. Ja, een oorbericht. Monica had dus een bericht gestuurd. Die schreeuwt, ik jou het maar eerlijk daar, maar het gaat lang net meer goed. Ze had een huishouding met 3 bijen, maar dat alleen nog dwan. De oudste 2 die moeten dan huiswerk maken, zogenaamd. Ja. De jongste zit er tussen trotten klieren. Zij zou dan eigenlijk nog thuiswerkje maken. Ja. Hoe? Ja, dat is heel ingewikkeld. En het mooiste is dat je echt eventueel wat hulp krijgt. Hè? Dus gewoon weer dicht. Maar misschien, je maakt echt net al hier op een koers lip zitten. Maar misschien is er een buurvrouw die echt wat moet huiswerken met de bende waan kennen. Een broer of een zus, dat je toch wat ondersteuning vindt om het vol te kunnen houden. Ja. Door het net alleen nog. Ik een goede tip. En wordt het te moeilijk, neem dan ook vooral contact op. Ja. En dan nog een bericht van Wilma. Die zei van haar vriend zit werkelijk thuis. Die werkt in de horeca. En ik interpreteer maar dat het is nou dicht natuurlijk. Ja, die wil eigenlijk van alles gewoon een leuke ding doen. Maar zij werkt voor een vormjouwingsbureau. Zit ze in een deadline aan te werken. Ze jouwt het dan wel aan, maar hij blijft aandringen. Ja, dat is heel ingewikkeld. En dat is echt precies wat je nou zegt. Dan rent de spanning op, emoties rennen op. Misschien snapt de partner het net helemaal. Dus het zou heel goed kunnen dat de stopmethode, een goede methode van dit gezin wezen kan, werd toch die man echt goed snapt wanneer de grens bereikt is van deze vrouw. Nee, maar daar is daar stapwoordje bij, hè? Zat je bij de trein, hè? Vroeger. Ja. Het is wel helpend, hè? Ja. Nou, het zijn goede tips. Dank daarvoor. Neem nog een keer die site voordat je er echt niet meer uitkomt, want dat kan wel helpen, denk ik. Ja, zeker. Dat is www.chatmet4.nl. En je kan ik altijd bellen van advies naar 088 208 4x0. Nou, voordat je er echt niet meer uitkomt. En hoors, ja, praten blijven en de stopmethode. Ja. Hartstikke goed. Hey, dank voor de tips.
Allemaal goed, graag gedaan. Grietje van der Meer van 4 dus. En waar we het hebben de komende weken wel eens weer even contact in de midden van Friesland. Zolang het is een totale lockdown is het gelukkig nog net. Maar dat kan ik nou wel eens even doorheen voordat de squallen echt weer beginnen. Laten we hopen dat het gauw weer kan. Hot chocolate is my you sexy thing. I believe in miracles. Where you from? You sexy thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sexy thing. Where did you come from, baby? How did you know I needed you? How did you know I needed you so badly? How did you know I'd give my heart gladly? Yesterday I was one of the lonely people. Now you're lying close to me, making love to me. I believe in miracles. Where you from? You sexy thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sexy thing. Where did you come from, angel? How did you know I'll be the one? Did you know you're everything I prayed for? Did you know every night and day for? Every day, needing love and satisfaction. Now you're lying next to me, giving it to me. I believe in miracles. Where you from? You sexy thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sexy thing. Kiss me, you sexy thing. Touch me, baby, you sexy thing. I love the way you touch me, darling, you sexy thing. Oh, sexy to see, you sexy thing. Yesterday, I was one of the lonely people. Now you're lying close to me, giving it to me. I believe in miracles. Where you from? You sexy thing, you. I believe in miracles. Since you came along, you sexy thing. Oh, touch me. Kiss me, darling. I love the way you hold me, baby. It's ecstasy. It's ecstasy. Kiss me, baby. I love the way you kiss me, darling. Love the way you hold me. Keep on loving me, darling. Keep on loving me, baby. Omroep Friesland. 92.2 FM. Oostemt op dij. Vannacht lag ik weer wakker, man. Om alles wat ik niet weet. En voor niets had ik een oplossing. Behalve dan bereid. Niet dat het me niet interesseert. Maar wat weet ik er nou van? Soms dacht ik, stel nou dat. En dat was het wel weer dan.
slapen. Laat me slapen. Laat me slapen. Oh, laat me slapen. Laat me slapen. Laat me slapen. Het Nederlandse duo Agda en de Munnik en Laat me slapen. De Midi van Friesland. Krijgt hier weer al oer, al dat thuiswerkje, maar partner en band op de vlier, dat valt nou net aan. Dat levert ze dan wel spanningen op. Maar als er nog echt niet meer oer kist, dan is er misschien wel een oplossing. In elk geval als die in de buurt wenst van Frenser. Maaike van Dijk, goeiemiddag. Hey, goeiemiddag. Toen hast je het creatief meedenken geweest naar de oplossingen van problemen in deze coronacrisis. En toen kwam daar het volgende in het zin. Vertel. Ja, nou, ik werk hier zelfs ik zo vol mogelijk thuis. En zo zit ik hier vanmorgen bij de tafel achter mijn laptop. En ik dacht, ja, ik weet niet hoe ik erop kwam. Ik denk, ik heb op hier een slaapkamer inrichten als een soort van studeerkamer. Omdat we beiden nog wel in het bestuurswerk zitten. En wel fijn is dat er dan een plak heeft en stukjes wat lezen laten kist. Nou, dat wordt natuurlijk net alle dagen beroept. En ik keerde van mijn dochter, die werkt ik thuis. 3 bij die in het schoolwerk zitten. En nou net dat het wereld terug vlucht, maar het is wel pittig. Ja, ik keer dat een soort van de pakers en de beppers. Want hij stoot dat zelf ik op een 17 zetten op het heden. Met ophaalswerkers, hè? Ja, nou, ik pas nog wel op de jongste, die is nog goed 5 maanden. Maar ik heb een man van 85 en ja, daar kom ik nou toch zo even net. En aan de ene kant vind dat ik wel weer begruttelijk, want ze hebben net volle meer om hand. Ooit met een heel soort activiteit, of in het huis, of van het kerken, of van de ouderboen, of neem maar op. En dat valt al je voort. Maar ja, het is, we zullen maken traumaten. Het is net anders. Ja. En door werken zelfs ik thuis. Wat voor werk dost? Ik werk bij Patour in Ljouwert, bij consultancy en het advieskantoor. Ja, maar daar moest nou even net komen, is net de bedoeling. Nou, we hebben van de week wel west, maar we houden dus dan wel goed aan de regels van, nou, net al hier op een bultje zitten gaan en net er tegen bij elkaar en elkaar, afstand houden. En nou, dan gaat het nog. Maar wat we thuis doen kennen, dat bezieken we zo vol mogelijk thuis te doen. Ja, dat zit ik nog wel te bedenken als nou die studeerkamer beschikbaar stelt. Dan haast het alweer vreemd toe de vliegen, laat me zeggen. Ja, nou ja, ik in die zin, maar je weet wat je te doen gaat en je hoort natuurlijk net heel veel bij een model. Dus daar maak je dan afspraken om uit te van, nou, daar is de ruimte en houd alle RIVM-regels een beetje in acht en dan, dan maakt het kind, denk ik. Ja. Hierbij, hoe kun je dat regelen? Een studeerkamer staat dus leeg in Frenser, waar het er echt verlet van had, omdat je als tusselkoor de kap inslaan, eventueel restig werkje. Hoe regelen we dat? Nou ja, ik heb mijn bericht op mijn Facebookpagina staan en daar heb ik bij zetten van stuur me maar een berichtje als het verlet heeft. Nou, ik heb wel heel veel positieve reacties gehad, maar dan net echt mensen die het omheen zitten. Maar ik denk, ja, ik als schilder inwijzen die het bericht bij gelijks oppikt in snit, zo in de of ergens zoals, en dat het misschien wel vertuten wordt. Dan is dat helemaal mooi. Ja, het kan dus. Maar even een persoonlijk berichtje. Even sharen op de Facebook dus van Maaike van Dijk. Dat moet te vinden wijzen. Het is Maaike maar AA, hè? Net AE, maar AA. Nee, een dubbel A. Ja, maar dubbel A-I-K-E van Dijk. Nou, dan moet je eruit komen op Facebook. Ik vind het een mooi gebaar. Dank daarvoor. Ja, en een noffelijke middag. En ik mag succes in deze tijden. Ja, je maakt je aan de Ontzien. Jo, hoi. Haast 3 uur, dadelijk tijd voor de tredde uur van de Midi van Friesland. Maar ik het tredde live optreden van deze Midi. Noordwien live light nemen we dat. Willem de Vries is onderwijs naar Leeuwarden. Wat eruit komt, juist aanstaan. 2019 zat vol veranderingen. Zo werd ik eigen baas. En leerde ik koffie maken als een baas. Ik tekende mijn eerste contract. En wij onze hypotheekakte. En voor ons veranderde helemaal niks. Of er nou veel, weinig of niets veranderde, voor iedereen hebben we de aangifte zo volledig mogelijk ingevuld. Controleer, vul aan wat wij nog niet kunnen weten en stuur in voor 1 mei op belastingdienst.nl/aangifte. Extra voordelig, een vertrouwd en fris gevoel.
Nu bij Kruidvat stapelkorting op alle Libresse enkel, duo of trio pakken. Zo koop je bijvoorbeeld 3 enkelpakken voor maar €5,49. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Heb jij dat ook altijd, als jouw auto bij de garage is? Dat je niet weet wat ze aan het doen zijn. En waar komen die kosten ineens vandaan? Dat doen we bij Ford dus heel anders. Met de Ford Videocheck. De monteur stuurt je een video die precies laat zien wat jouw auto nodig heeft. Zodat je zelf kunt beslissen wat er moet gebeuren. Ontdek het nu op Ford.nl. Als kaal zijn niet je keuze is, geef Frans Kopaal je haar terug. Haarstijlen zoals jij het graag wilt. Kijk voor meer informatie op franskopaal.nl. Is jouw Ford van 5 jaar of ouder toe aan onderhoud? Met Ford Economy Service betaal je het vaste lage bedrag van maar €155. Maak nu een afspraak op Ford.nl. Nu verkrijgbaar bij Frans Kopaal Haarwerken. Secret Hair, de onzichtbare haaraanvulling voor man en vrouw. Kijk voor meer informatie op franskopaal.nl. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Renate Kok met het NOS Journaal. Gugman T. heeft levenslang gekregen voor de aanslag in een Utrechtse tram vorig jaar maart. Dat heeft de rechtbank in Utrecht bepaald. Levenslang was ook de eis. Vanwege het coronavirus mochten er niet meer dan 8 nabestaanden en slachtoffers in de zaal zijn. T. was er zelf niet bij. Gugman T. schoot op 18 maart vorig jaar 4 mensen dood. Verschillende mensen raakten gewond. T. heeft bekend, maar wilde daarna niet meer praten met de politie. Het aantal mensen dat is overleden aan de gevolgen van het coronavirus is opgelopen tot boven de 100. De afgelopen 24 uur kwamen er 30 sterfgevallen bij. En daarmee komt het totale aantal doden door de ziekte op 106, meldt het RIVM. Ze waren tussen de 63 en 95 jaar oud. Het aantal geregistreerde besmettingen is gestegen met 534 naar bijna 3000. Nederland gaat mondkapjes niet vorderen vanwege corona, zoals de inmiddels opgestapte minister Bruins eergisteren aankondigde in zijn laatste debat. Minister De Jonge zegt dat het vorderen is onderzocht, maar volgens hem is het niet de juiste aanpak om het tekort aan mondkapjes weg te werken. Zojuist de snelheid van de levering verder wegbrengen. De Jonge zegt alles op alles te zetten om zo snel mogelijk meer mondkapjes te krijgen. Sinds zondagavond hebben bijna 10.000 mensen met een achtergrond in de zorg zich gemeld om te helpen bij de aanpak van de coronacrisis. Beroepsorganisatie Nu91 noemt het aantal overweldigend. De organisatie voor verpleegkundigen en verzorgenden gaat nu samen met het ministerie van Volksgezondheid en met werkgevers bekijken waar hun inzet het hardst nodig is. Onder de mensen die zich hebben aangemeld op de site extrahandenindezorg.nl zijn artsen, verpleegkundigen en fysiotherapeuten. Het gaat bijvoorbeeld om gepensioneerden en studenten van medische opleidingen. Het weer, op veel plaatsen is het bewolkt. Af en toe kan er ook wat lichte regen vallen. Het is maximaal 8 graden en er staat een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. Later vanmiddag is het vrijwel overal droog en zijn er opklaringen. Dit was het NOS Journaal. 2 minuten nu trein, dadelijk tijd voor de tweede uur van de Middag van Friesland. Maar het live optreden van deze middag van Willem de Vries onderwijs naar Ljout. Werd hij dan wezen, zul je aansten. En ik een bijzonder initiatief in Massum om ouderen in deze dagen op boodschappen te helpen. Hulp nodig? Zon op je bol of je bol in de schaduw. De vakmensen van Multimate en Hubo monteren zonwering op jouw terras. Waar je ook zit of ligt, wij regelen jouw zonwering. Multimate of Hubo helpt. Vooruit met dat isolatieglas. Kies voor kwaliteit, vakmanschap en vertrouwen. Kies voor een bedrijf met Onderhoud NL-garantie. Onderhoud NL-garantie. Klaar voor de toekomst. Nou, 's ochtends eet ik 2 boterhammen met kaas. 's Middags een broodje gezond, een soepje, een... Serieus? Nu al? Ontdek hoe snel jij aan je zouttax zit. Dat is de dagelijkse hoeveelheid zout die nog gezond is voor je nieren. Check de zoutmeter op nierstichting.nl/zout. Nierstichting. Je nieren zijn je leven. Er is altijd een Onderhoud NL-garantiebedrijf in de buurt. Deze maand in het jubileumnummer van Plus Magazine. 30 jaar zorg. 3 decennia medische vooruitgang. We zetten de 7 trends op een rijtje.
Geen kortingspassen of roze strippenkaarten meer. Bij ons de top 65 keer korting voor 65-plussers. En bel en win met uw geluksnummer geweldige prijzen ter waarde van €17.500. Plus Magazine ligt nu in de winkel voor maar €2,95. De Midi van Friesland. Jan-Dirk de Haan. Omroep Friesland. when you would be here in my arms, waiting for tonight. Oh, I've dreamed of this love for so long, waiting for tonight. Oh, tonight, when you would be here in my arms, waiting for tonight. Oh, I've dreamed of this love for so long, waiting for tonight. Oh,
Jennifer Lopez als iepener van de derde uren van de Midi van Friesland en Waiting for Tonight. Omroep Friesland, de Midi van Friesland. Het is nu 8:03 en welkom bij de derde uren van de Midi van Friesland bij Omroep Friesland op de radio. Maar dadelijk het derde live optreden van deze middag. We hebben Adrie de Boer al jet en Griets en Griezen. Net hier in de studio, maar in een speciale corona-versie. Een Noorderwien live light versie. Maar Willem de Vries, die is onderwijs naar Lijouds. Ja, dat is nog wel schotserie. Hij kwam uit de oude Maddenboy. Had er Griets en Griezen dus spelen jet. En we hebben ook een beetje jet van dochterke van Griets en Griezen, Matsen. Wie het liedje ik speciaal voor bedoeld. Dus wie wel Piekenvel moment. Zo Willem de Vries zelfs ik zijn hebben. Maar dadelijk dus uitlaat waar wetter is. Juist verderop in deze de Midi van Friesland. Haast eerst contact met Lammy de Vries van Massum. Zij is in Massum dan maar een initiatief om ouderen die het zelfs net de door uitkennen, of net doren, toch te voorzien van de duistere boodschap. En hoe dat werkt, zit ze aan wel vertellen. En nee, is uit eigen hoes van Omroep Friesland ik aansten. Want het televisieprogramma Heer is deze dagen, in deze dagen van het coronavirus, ik krijg wat oorzaak. Programmamaker Karen Segers komt aansten, maar een bijzondere oproep. En was dan nog meer vertellen over was to dorst op zondag als dat het nou wat uit te houden is. Maar de bijen thuis en maar het werkje thuis. Of ja, misschien Mr. Beppes is het wel. De pakers is het lid het maar weten. 06 20 4 of stuur een berichtje maar de app van Omroep Friesland. We zijn er rond 4 uur. Maar nou onder muziek van Roxette. Listen to your heart. I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you built a love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to gold. Listen to your heart. When he's calling for you, listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him
Roxette en Listen to Your Heart. De Midi van Friesland. Contact met Lammy de Vries uit Massum. Zij is in Massum dwande met een initiatief om ouderen die het net zelfs de door meer uitkennen of niet meer door zijn deze tijden van corona toch te voorzien van de duistere boodschappen. Maar hoe werkt dat en hoe vier is er met Lammy de Vries? Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe is dit al hier begonnen? Nou, mijn man en ik die zitten verleden week wat te na te denken van ja, hoe zou dat hier in Warp is? Dus hoe er al wat is om mensen te helpen. Dus toen hebben we contact opgenomen met Geert Verf van het Warpsbelang. En die zei dat er dus nog niks was. En nou ja, dat we dit wel met elkaar even ontwikkelen komen. Dus hebben we die. En Geert die had wat dingen opgesteld en die had het op een website zetten. En het is dus, het zit in de opstartfase. En nou ja, we zijn van, dan ben we er in ieder geval klaar voor. Als er aansluitingen willen die eventueel hulp nodig hebben. En heb je me een indruk dat er al wat verlet van is? Nou, nee, nog net. We hebben wel aanmeldingen gekregen van vrijwilligers. En we willen dat dus echt in bemiddelen. Van dat je zegt van, ik ben bereid om van de buurvrouw de hoon uit te leggen. Maar we hebben een boodschap dus aangesteld. En daar hebben we wel een paar aanmeldingen al van jeugd gekregen. Wat natuurlijk hartstikke mooi is. En we hebben nog geen hulpverzoek. We hebben wel één hulpverzoek. En dat we een oudere dame die structureel haar honden uit laten komen. Nou ja, daar is het dus net voor. He, die mensen maar zelf toch echt een oplossingsziekje. Dat is een probleem wat al langer speelt. Maar het is echt van mensen die nou zeggen van ja, wij komen nou in de penarie. En ja, we moeten afwachten hoe dat komt alle jaren natuurlijk. Dus we hopen dat we zo meer mogelijk aanvragen krijgen. Maar ja, we weten het net natuurlijk. Nee. En je kunt dat wel wat creatief combineren. Want in Massum zelfs is net het allermeeste mee te krijgen. Een paar duistere boodschapjes, een paar niet-boodschapjes. Dat slag het nevens mij nog. Maar echte grotere boodschappen maak je wat verder voort. Maar ja, dan mag je dat wat combineren, denk ik. Wat op een handige manier. Ja, dan stond je dat combineren, maar dan is het van nou, meestal hulp aanvragen en een oor die zei van nou ja, ik maak gewoon een boodschapje naar de stad of een vriendje, dan we dit het weer heen. En ik kan dan eventueel van diegene wel wat meenemen op zo'n manier. En we hopen natuurlijk in eerste instantie dat nou ja, buren en de mensen om elkaar heen elkaar helpen gaan. Maar dit is dus dan de tweede opzet, zeg maar. Ja, want in Massum Wenny denk ik meesten hoe generaal die het haar zelfs redden kunnen, want ons werkt dat al net meer zo goed. Maar ja, naar de supermarkt, ik denk dat ik wel gewoon ben die dat misschien net meer doren. Nee, dat zal uiteraard gebeuren. Daar hebben we dus nog geen aanmeldingen voor. Maar mocht dat gebeuren, nou ja, dan zit je weer daar een oplossing voor aan elkaar. Ja, nou, dan mooi. zorg je dat die meesten de boodschappen krijgen. En wat nou is, door zoals we meesten redden hen nou wel. Maar ja, meesten kunnen nou eventueel nog maar een taxi ergens even heen, om boodschap te halen. En ja, dat is nou ook al moeilijker natuurlijk. Hoe werkt dit? Want hoe kan meesten haar aanmelden? Hoe breng je vragen en wat bij elkaar? De mensen kunnen zich aanmelden via de website. En ja, dat zal misschien voor sommige oudere mensen ik wel weer wat moeilijker wezen. Maar we hebben het bewust net gekozen om briefjes langs te brengen. Want we zijn, ja, dat wordt het weer moeilijker alle jaren. Dus we hopen dat het dan niet van mond tot mond is. Dat mensen het troi houden aan hun eisen. En daar staan uw telefoonnummers op van Wim, van mijn man en van mij. En daar staan dus e-mailadressen op. En mensen kunnen mailen of bellen. En wij zien dan de goede mensen bij elkaar. Of dat we zelf eventueel de hulp bieden, maar dat is uiteraard mogelijk. Ja, nou, zullen we in je nummer communiceren? Dan mag je ook kiezen welk nummer dat we nemen, want anders wordt het een heel nummerfestival. Ja. Zullen we het 06 nemen dan van mijn man? Ja, doe dat maar. Dat is 06 141 03 988. Dat is hem 14 10 39 88. Ja. Als ik het zo is, dan liep het haast op bingo, maar dat is de bedoeling net. Dank voor het initiatief en dank voor het verhaal. Graag die en ik hoop op alle meldingen. Dat hoop ik. Bedankt. Noffelijke middag, Lammy de Vries. Jo, dank je hetzelfde. Hier is Daniel Lohuus. Niet veel mooier als zwemmen op je 11e in een zandgat met het allermooiste weer. Maar zit aan de kade met een thermosfles oranje, een paar pompons de boot op voor de 4e keer.
Ja, op je 22e in een auto onderweg. Met je beste kameraden. Zomerdag ramelen, speuken op lippen. Broes is op de radio, alles klaar. Niks moois als dat. Niks moois als dat. Ik voel dat ik dat toen weten had. Er is niet veel moois als dat. Ja, op je 33ste weer is vrijgezel. Alleenig met een glimlach voor het vuur. Eten en drinken, waar je zelf het meest aanstiet. Poster van je jeugdheld aan de muur. Oh, niks moois als dat. Niks moois als dat. Ik voel dat ik dat toen weten had. Er is niet veel mooier als dat. Er is niet veel mooier als op je 48ste een liedje te zingen zoals dit. Hey, niks mooiers als dat. Niks mooiers als dat. Ik voel dat ik dat toen weten had. Er is niet veel mooier als. Niks mooiers als dat. Oh, niks mooiers als dat. Oh, ik voel dat ik dat toen weten had. Er is niet veel mooiers als dat. Daniel Lohuis en niks mooiers als dat. De Midi van Friesland. Binnen rond 4 uur de Nijversels Wijstra op wij. Maar onderordende vragen om dus ja, wat Dosto-nood eigenlijk alles dicht is. Sietsma had erop gereageerd. Die zei van nou, wij maken de winkel maar skin omdat we sletten binnen om verspreiding van het coronavirus verder te voorkomen. Sietsma antiek in Snits is dat. Maar die zei ja, het is wel erg wrang om te zien dat de doe-het-zelf-zaken en meubelboulevards gewoon open zijn en dat het daar smoorlijk druk is. Nou ja, en wij zijn zelf niet besmet, zou dit er nog bij. Kun je dat wel indenken? Het is wel eens wat, ja, het is wel eens wat krom. Die ene werkt het wel thuis, de andere werkt het net thuis. En de oproep van uw collega's van het televisieprogramma Heer sluit er wel een beetje bij on. Karen Segers is hier in de studio. Goedemiddag. Jim hebben hier is er nog ook gewoon op televisie, maar het is eigenlijk wel wat oorzaak, hè? Ja, we kunnen orenwieken nog aardig vullen, maar ja, alles valt en stiert bij u mij mooie onderwerpen en daar moeten we dan wel hinnen. En ja, het coronavirus brengt wel mooi dat we eigenlijk gewoon dat zo vol mogelijk vermijden moeten. Dus wij gaan eigenlijk nergens meer echt hinnen. Nee, want gewoon bij mensen thuis maar een sammeling en daar wie waardig zien. Ja, dan begint het al gauw maar een bakje koffie erbij. Ja. En was ik dit, ik was ik dat. En dan is die oralmeter wordt gewoon te lastig. Nou ja, het zijn toch persoonlijke verhalen. En dan ben je toch wel even maar in peteer. En dat gaat onder het genot van een bakje koffie. En dan, ja, die oralmeter, die fysieke afstand. Wij moeten er gewoon beter net komen. En daar ben ik mensen die zeggen van, doch nou maar net. Nee, maar die hebben orenzaken doen hollen. Ja, eigenlijk is het wel zo, je zegt al verschrikkenvolle coronanijs op de televisie. Dat je er zo nou ik haast niet meer oor kennen. En dan is het ook wel aardig dat er gewoon oren verdiepen die er in de zaken op televisie zijn. Dus mooi dat hier wel trok is. Wat is die oproep? Wat voest wollen? Nou, de oproep eigenlijk begoenste er al mooi dat er wordt van alles oors betocht om de dag rond te krijgen. Maar je moet er toch nog oren dingen betinken, want je gaat net meer naar het werk. Misschien moet nog wel even nou dat tuinhuisje dan toch maar. Maar misschien begint de hele familie, ik wil misschien al een ochtendgymnastiek. Mensen zijn zo creatief dwanden op dit stuit. Net alleen nog in de provincie, maar in heel Nederland. Dus daar wordt van alles dienen wat normaal sprutsen misschien net dienen wordt. En daar willen wij heel graag filmpjes van hebben. Precies, want dan kunnen mensen het thuis zelfs filmen. Ze kunnen thuis zelfs filmen. Ja, er komt net een camerateam over de vlier, dus besmettingsgevaar is er net. Nee. Je moet er net wietwaardig op de bank zitten. Nee.
Nee. En hoe werkt dat dan? Hoe kist hij ervoor aanmelden? Nou, dan kist hij eigenlijk makkelijkst een filmpje met die telefoon. De instructies daarvoor vind je op www.omroepfriesland.nl/heer. Maximaal een minuut film je. Hoe kom je er daar terug? Maar bijvoorbeeld je kind net naar Beppe in het verzorgingshuis en je wil even de groeten van. En dat kind dan op de telefoon het filmpje sturen naar u en wij sturen het uit. Oh, wat leuk. Ja, dus dat ken ik in allerhande creatieve vormen. Maak het net uit. Wilt je er een tekening bij maken, maar vingerverven? Ja, alles. Alles waarvan je denkt leuk. Ik wil dat delen met mijn Beppe, maar ik mijn oren. Wat ben wij al hier rondwaan? Ik hoop dat er hele creatieve, leuke filmpjes komen. En meerdere filmpjes bezieken wij in het programma Heer achter elkaar te zetten. En dan mag dat weer hele leuke televisie worden. Want ja, de gewone man, vrouw, maat ik de dag terug met dit hele corona gebeuren. Ja, dan krijgt het thuiswerkje eigenlijk nog een extra dimensie erbij. Ja, eigenlijk wel. Thuiswerkje voor Heer, dat kan dus. Nog een keer het adres, weet je de info vinden. Alle instructies binnen te vinden op www.omroepfriesland.nl/heer. Ik hoop dat er hele leuke filmpjes binnenkomen. Dank u wel, Karen. Dank u wel. Fascination Alphabet. Ja, wat best ontwam. Er zijn mensen die zeggen dat ik te vlug 06 20 4 99 is, zodat de wat oudere harker van 28 het dreig had om dat zo vlug op te nemen. Ik jou het daar. Dat maakt net met wan. 06 20 4 99 En wat komt erop binnen? Een knuffel van Eltenier vanuit Ichtenbregen. Dank daarvoor van Jentina. En Dirk zei, een leuk tietverdrul. Dat is nestkastjes maatje voor vogels, vogelhuisjes designs in G Frieske. Dadelijk hier, Karen Bies, maar het laatste Frieske Nijs. Femi volgde haar droom en werd kraamverzorgster.
Ik zou tegen iedereen willen zeggen van, hoor je die stem in je hoofd? Of heb je het gevoel van, nou, ik zou misschien ooit nog wel eens willen. Neem die stap en ga het doen. Een carrière-switch naar zorg en welzijn is dichterbij dan je denkt. Maak je profiel aan op zorgpleinnoord.nl/profiel. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Opvliegers, Kruidvat helpt je. De nieuwe Lucovitaal overgang balanstabletten met zilverkaars dragen bij aan een comfortabelere overgang. Nu alle Lucovitaal 1+1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Jouw regionale omroepen luister je nu via DAB+. Dus ook Omroep Friesland. DAB+, het nieuwe geluid van radio. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Het is nou 1 minuut voor jou bevjouwen. Het lijst Frieskenijs, Karen Bies. Ian Maiwerker van ziekenhuis MCL in Ljouwen. Het is positief testen op het coronavirus. Tot het blikken uit de cijfers die de ziekenhuis nieuw bekend maken hebben. Ten jonken binnen nog zo'n mensen die haar melden hebben bij ziekenhuis de Tjongenskons. En werd van tocht wordt dat ze besmet binnen met het virus. Deze mensen binnen testen, het is wachten op de uitslagen. In Friesland binnen trok de GGD ontnota in totaal 28 mensen positief testen op het virus. Het kabinet had juist bepaald dat verpleeghuizen op slot gaan, geen besmetting, geen bezieten meer en ik vrijwilligers maaien net meer naar binnen. Het valt Margrethe Graaf van de GGD op dat vooral jongeren nog een soort contact met elkaar ziekje. Jongeren die vrij zijn van school, die hebben dan de neiging om elkaar toch op te zoeken. Ja, dat wil je ook. En die staan soms wel in clubjes wat dicht bij elkaar en hebben wel erg veel contact. Dat is misschien voor hun niet zo gevaarlijk, maar voor de verspreiding is het niet goed. En zij kunnen dan ook zeg maar, de verspreiding versnellen, waardoor het weer sneller bij ouderen of mensen met een slechte gezondheid uitkomt of mensen die in de zorg werken. Heer, Friesland Joert, Muziek in Bedrijf of het Politbureau. Al die programma's van Omroep Friesland die het gewoon trouw draaien. Maar liekers bij een heel soort orenbedrijven binnen er achter de schermen bij de Omroep maatregels naam. Haatredacteur Ingrid Spijker vertelt dat er heel wat verloren is in de werkwijze van de Omroep. Alles is oors. Normaal ben je 80, 90 mensen op een dag en soms wel meer. En nou een handje vol, zo min mogelijk. Elke die thuis werkt kent, die werkt ook thuis. Joen om zo'n uren zal koning Willem-Alexander een taspraak horen op televisie. En wij zullen die op radio uitsturen. Koningshoesvolger Ben Bilker is de goed te spreken. Hij zei dat een taspraak van de koning nog een grotere impact heeft als een taspraak van premier Rutte. Ben Bilker. Inhoudelijk verwacht ik ervan dat hij natuurlijk een hart onder de riem steekt van alle mensen die het griezelig belutsen zijn bij deze pandemie. Dat wil zeggen in de uitvoerende zaak in de zorgsector, maar ook alle orenmensen natuurlijk die het bij belutsen zijn. Maar ook om bemoedigend en troostende en positieve woorden spreekt. Maar ook als een soort landvader, zeg ik nog maar even, naast is dit voor mensen die daaronder te lijden hebben. De zinnen komt er misschien nog bij. Al heb ik er een huddeholle in. Ja, ik kan eventjes jongen, maar nou ja... Maar, het is wel let op een midden. Ja, het is ik net altijd het centrum van de verhaal wat dat onbelangrijk. Dus er kan best plakken in Friesland wijzen. De waard al dan dat het misschien wel hartstikke mooi waar is. Ja, nou het viel kouder onus 8 graden. Dat komt er op de koude noordeerste wind. Joen en vannacht kleren het toeren lopen, dan krijgen we lichte frost. In het weekend is het ik maar een gratis 8 joggen. De zinnen skient volop, maar er zit dus een koude eerste wind. Ik zal even naar de wolken. De radarlippen is op internet. Ja, nou, ja, ik geloof net dat het in Friesland echt, als het ergens nog goed komt, maar de zinnen dan zal het op Texel wijzen. Dan mag het hier maar dwan. Dan mag het hier maar dwan. En we moeten dan naar Texel daar, want dat was dus net haar. We moeten ze voor me ook thuisbrengen. En dat doen we dan bij de radio. Maar dadelijk onder oren nog 1 keer Noorderwien live light uit Ljouwtwaai.
Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sint-Nick. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen scootmobielen. Ek broekte. Wij staan voor poerbeste service en leveren je scootmobiel bij de deur aan. De koffie staat klaar. Hannelore, 15 jaar lang gehersenspoeld, ontvoerd en bevrijd tegen haar wil. Hannelore, het meisje uit de secte. Nu in de boekhandel. De komende jaren zullen er heel wat Frieske kerken de dwaren sluiten moeten. Voorbij. Voorbij, voorgoed voorbij. Maar wat moet je met al die prachtige kerken en kerkjes die geen functie meer hebben? Het moet in goede handen blijven. En het is de tand destijds. Snijden in Friesland ook kerken te keep. Deel 2, de toekomst. Floris maakte de overstap naar de gehandicaptenzorg. Ik word niet 's morgens wakker om 6 uur dat ik denk van... ik moet weer naar mijn werk toe. Nee, ik denk, ik mag weer naar mijn werk toe. Omdat ik weet dat mensen mij nodig hebben. Een carrière-switch naar zorg en welzijn is dichterbij dan je denkt. Maak je profiel aan op zorgpleinnoord.nl/profiel. Jan Dirk de Haan. De Midi van Friesland. Omroep Friesland. Summer, you can see it fading fast. So you grab a piece of something that you think is gonna last. Well, you wouldn't even know a diamond if you held it in your hand. The things you think are precious, I can't understand. Are you reeling in the years? Stowing away the time? Are you gathering up the tears? Have you had enough of mine? Are you reeling in the years? Stowing away the time. Are you gathering up the tears? Have you had enough of mine? You've been telling me you're a genius since you were 17. In all the time I've known you, I still don't know what you mean. The weekend at the college didn't turn out like you planned. The things that pass for knowledge I can't understand. Are you reeling in the years? Stowing away the time. Are you gathering up the tears? Have you had enough of mine? Are you reeling in the years? Stowing away the time. Are you gathering up the tears? Have you had enough of mine? I spent a lot of money and I spent a lot of time. The trip we made to Hollywood is etched upon my mind. After all the things we've done and seen, you find another man. The things you think are useless, I can't understand. Are you reeling in the years? Stowing away the time? Are you gathering up the tears? Have you had enough of mine? Are you reeling in the years? Stowing away the time? Are you gathering up the tears?
Steely Dan en Reelin' in the Years. De Midi van Friesland. 20 van ouden is het. Waar is toch uw verslagjouwer Willem de Vries bedaarde? Die moest u de Oude Madem komen. En van Oude Madem naar Louds. In 20 minuten blikt net te kennen. Nee, dat weer iets te optimistisch. Ja. En ik zeg ook nog dat er krek voorbij Koudem, dames en heren, op snelheid controleerd wordt. En hij gaat ik nog gewoon een snelheidsmaximum houden. Dus, ja, heel goed. 100 is er nog, toch? Of is het 70 dat stukje? Ja, 70 dat stukje. Oké, ja. Of komt er een dikke, vette bom binnen, jongen. En die mag zelf betalen, want er draait de omroep net voorop. Ik zal vaker dat soort rekening binnenkrijgen. Maar dan geef het nou net hoe hebben. Nee, ik heb 2 vragen voor die. Ja. De eerste vraag is, wij krijgen zo nou en dan reacties van mensen die zeggen van, maar hoe zit dat nou eens? Is dat nou al je wel veilig en verstandig dat we Willem de Vries de provincie insturen naar artiesten? Is dat net vies te gevaarlijk? Dus vertel eventjes, hoe werkt het nou? Op afstand, maar er zit een gevaar in. Daar ben ik heel eerlijk in. Wij nemen een zeker risico. Proberen het zo licht mogelijk te horen. Ik kan de plopkap in de vriezer horen, daarna nog in de magnetron en we horen afstand. Maar 100% is het net. Nee, daar ben ik heel eerlijk in wijzen. Maar dat geldt van een heel soort verslaghouders op dit stuit. Ook landelijk en internationaal. Ik zag een heel soort mensen toch in de buurt van oren komen. En, dus het is net 100% afgedekt. Maar er was zo volle mogelijk rekening mee. En door heeft checkt van tevoren, als de artiesten met weer komen, dat die klachtenvrij zijn, hè? Ja, dat wel. Ik ben verkoren, hij heeft les van de keel, dan kom ik sowieso net. Nee. En dat geldt oorzaam ook. Ja, absoluut. Ja. Maar je bent in dezelfde ruimte, dus je weet het nooit helemaal. Nooit helemaal zeker. Nee. Maar goed, we blijven zoveel mogelijk op afstand. En dan is het een inschatting van ken het of net. We denken dat het kan, we hopen dat het kan. Ja. En dan is mijn tweede vraag. Dat best in Loud, maar we weten nog net waar. Dus vertel. Wiebe Kaspers ben ik hier nou. En waar ben ik in Tolonen gekomen eigenlijk? Want ik steen op het Kjellediek hier en ik dacht, wat is dit voor ja, dan is het zomaar een grote score. Waar zitten we hier? Ja, dat klopt. Net dichtbij, hè? Zo. Nee. Ja. Die komt oppraten. Ja. Nee, we zitten hier op de Scouting Burmania. Die hebben hun ruimte voor ons beschikbaar gesteld. Want ik heb dus heel slecht internet. Ik heb een uploadsnelheid van 0,6 mbit. En zit ergens in Friesland? Ik zit in Pezers Modder. Nee, bij Krek onder Lauwert in de Weiland. Daar is het al heel slecht. Maar we zitten hier dus in Lauwert in de vesting van de Burmania Scouting. Het laatste contacten. En hier kunnen wij opnemen, Joen. Ja, want wij doen nou voor de radio even in je nummer. Maar je bent eigenlijk van doel om Jong op 3 verschillende locaties. Ja. Of tenminste, komt het dan bij elkaar. In je loer te produceren. En dan gaan we als band, als Wiebe optreden dus. Klopt, dat doen we via Jamlink kostjes. Dat zijn bepaalde audio-interfaces. Dat is het met elkaar op verschillende locaties tegelijk speel je kist. Als het al jij goed werken, dan is het echt perfect. Maar, daar geven we vanuit. Ja, zeker. Alleen nog op dit moment ondervinden we enige technische problemen. Dus het is echt nou heel erg afwachten. Ik jij nou Daan en Florian, maar jij is en mij ik. Dat is. Dus het is heel spannend. En we hebben Jorrit Mainsma dat de livestream, Lars Veenstra dat het geloerd en wij vermoeid zijn hier wel. We hebben hier 2 uur een concert. 2 uur? 2 uur. Volgens mij hebben we geloerd. Oké. Daan, hoor je mij? Ja. Dames en heren, dit is wel mooi. Dit is echt live. Ze zijn nog gewoon soundchecken. En wij zijn er ook een beetje afhankelijk van. Want die oren bij de muzikanten, Daan en Florian, die moeten eigenlijk voor deze uitsturing, hier bij ons, bij de omroepen, ook nog bij elkaar komen. Hoe gaat het nou? Daan jet us net, maar wij jeren hem wel. Okay, hoe zullen we dit nou gaan van nou? Want we moeten ook even de noemer gaan live. Kisto een minuutje vertellen hoe was het al gedierd? Oké, wij nog even praten? Zeker. Ja, corona. Ik bedoel, we gaan goed humeur en dat maak ik vooral zo bloeien. Hoe maak je dat mij op dit stadium? Ben ik muzikant, professioneel? Klopt. Alles valt voort. En je weet net hoe lang dat wordt. En er is heel veel informatie vanuit diverse kanalen hoe lang dit al het worden gaat. En dat weet je nou altijd. Maar sommige kanalen zeggen dat het een jaar het worden gaat, deze situatie. En dat is wel heel raar als artiest. Want ja. Alles lijkt plat, stil. Je kan jong meisje er een feestje van, dat snap ik wel. Maar de verdienen is niks gewoon en je maakt er van bestaan. Het heeft wel 2 kanten, want aan de ene kant leidt zo'n crisis naar ultieme saamhorigheid. En met dit soort initiatieven hartstikke mooi om te doen, want we krijgen heel veel respons van het publiek. En
Ja, deze tijd is heel mooi om een verbinding te zoeken. Het is natuurlijk hartstikke spannend en heel eng, allegaar. Maar aan de andere kant vind ik het als artiest prachtig. Aan de andere kant ik weer. Maar het klinkt misschien heel raar. Maar het is wel even de tijd om bij jezelf nooit te kijken van... Oké, wat wil ik nou en waar ben ik nou mee bezig? En ja, we hebben de tijd om dik te investeren in mooie dingen. En dubbel, hè? Dus hij is hetzelfde leven. Er is ook een andere kant. Die van mensen die ziek zijn, mensen die het versteren. Soms iets, hele zoenzwart die nou ja, onder druk staat. Dat is de andere kant, hè? Dat is heel apart en heel onwerkelijk. Want ja, iedereen heeft wel mensen zien om jou en misschien zelf wel. Die het heel hoog risico rennen. En nou, wij hebben dan een goed doel erom gekoppeld. Want mensen kunnen geld doneren via www.wiebe.nu/doneren. En mensen kunnen daar geld doneren. Dat gaat van een heel groot deel naar het Longfonds. Van een lietsdeel naar u om deze onkosten even te vergoeden. Maar de rest die gooien we al hier naar het Longfonds. Want die door een wetenschappelijk onderzoek. En die zorg ik dat de resultaten daarvan zo snel mogelijk bij de patiënten komen. Want ja, mensen die een longziekte hebben, ja, die vielen natuurlijk een enorm hoog risico en vielen zich heel kwetsbaar. Ze komen aan de ene kant de creatieve verrood. En aan de andere kant ook de donkere dagen. En ja, de noord komen bij elkaar. Jong dus via internet. Dit is ook al via telefoonlijn, internet. Ik zal dus even zien. Bij wijze staan zo'n kleer wie betingst. Wat zei je? Ik heb nou Florian vreeg dat wij een refreintje doen kennen en die vreegt het nou aan Daan. Ja? Want Daan jet us net, maar wij jaren Daan wel. Dus in principe kunnen we het een keer een muziekmaatje. Ja, zullen we het proberen? Ja. We doen even een refreintje. Ja, nee, is goed. En dan ren ik even naar een speaker, naar een box. Want daar komen al die drie heren bij elkaar. Want zoals een jaren wel in een wiebe, dat is net de bedoeling. Het is haast echt nog de winkel gewoon live even soundchecken. Soms moet je even wachten, soms kun je een keer terug. Ja, hoe ging dat, jongens? Ja, prima. Oh, wat zeg je? Ja? En hoe ging het voor Daan? Daan kijkt moeilijk, maar volgens mij ging het. Oké, wij gaan dit even oplossen. Goed. Ja, kunnen we los? Ja, nee, we kunnen in principe net los. Ja, Florian en ik kunnen een keer een nummer doen, maar Daan kan er net bij. Nee, wij zitten met radio en tiet en klokken. En... Jongens? Moeten wij eerst nog een plaat draaien, Willem? Zit het even in de groep gooien, Jan Dirk? Ja? Maar wij nog een plaat draaien? Ja? Ja, één plaat nog. Ja. Eén plaat? Wist wat? Wij doen even een plaat, dan kun jij er even de boel afstemmen, zien dat het dan goed komt. Toch? Ja, dat is correct Noorderwien. Eliza Doolittle, die zit gewoon klaar. Want het is al opgenomen, dus die hoeven net te synchroniseren met de technische apparatuur. Dat scheelt weer. Kun Wiebe nog eventjes maar zien bandleden hoe lezen en dan zien dat het goed komt. Het is Pack Up. I get tired and upset, and I'm trying to care a little less. When I Google, I only get depressed. I was taught to dodge those issues. I was told, don't worry, there's no doubt. There's always something to cry about. When you're stuck in an angry crowd, they don't think what they say before they open their mouth. You gotta pack up your troubles in your own big bag and bury them beneath the sea. I don't care what the people may say, what the people may say about me. Pack up your troubles, get your own big bag, don't worry about the Calvary. I don't care what the whisperers say, 'cause they whisper too loud for me. Hot topic, maybe I should drop it. It's a touchy subject, and I like to tiptoe around the tiff going down. You got a penny, no pound. So if your business is running out, it's not my business to talk about. They don't think what they say before they open their mouth. You gotta pack up your troubles in your own big bag and bury them beneath the sea. I don't care what the people may say, what the
Eliza Doolittle en Pack Up. Even een officieel moment in de midden van Friesland. 9 minuten voor 4 is het. Nou zou het toch goed wezen, matten. Alle apparatuur mat synchroniseerd wezen. Bij Wiebe Kaspers, de band werd Willem de Vries van de Middies voor een Noorderwien Live Light. Maar Willem, komt het goed met de apparatuur? Nevens mij wel. Het is echt een wirwar ontritjes hier, letterlijk. Wiebe zit hier in Ljouw, het is Kjellediekje. Waar zit Daan? Daan zit in Nieuw-Leuzen bij Zwolle. Hoe bedenk je het? En waar zit Florian? Florian zou eigenlijk op de Lofoten in Noorwegen zitten. Ja. Maar die is manje waarom kwam. Hij kon nog kijken waarom. En zit nou in Heerenveen. Oké. Zullen we een poging doen? Zeker. We doen het meisje in twaan. Daan is er net bij. Oh, Daan is even... Die is er jong wel bij. Jazeker. Ja. Mooi. Welk nummer game doen? Wij doen even No Man's Land. Ik ben er helemaal voor. Dames en heren. Live op deze vretemiddag via al je schakelingen op verschillende locaties. Dat vind ik heel bijzonder. Leuk om met mij te meidje achter de schermen. Jong, 2 uur lang. Wiebe, maar nou in je nummer live. Ik zeg het gewoon. In Noorderwien. 1, 2, 3, 4. Take the step. Allow yourself to put this to an end. Choose a path, it'll be your way out of no man's land. Over there, I've wandered too long I've wandered through. Till a wise man saved me, and now I'm here for you. Take the step, 'cause a man ain't free, said a man all kent, whose thoughts are ruled by someone else, stuck in no man's land. Over there, I've wandered too long I've wandered through, until a wise man saved me, and now I'm here for you. Oh, take the step, this town, this state was made by your own hand, with the ghost withholding you, locked in no man's land. Over there I've wandered too long I've wandered through, until a wise man saved me, and now I'm here for you, until you yourself save me, and now I'm here for you. Let your longing guide you, what you have so long denied, longing for an unknown land,
and I wait here by the light. Come and sit beside a friend, and all will be alright. Ja, prachtig. Wiebe, ik zit er maar even bij, dames en heren. Jong om 11 uur live benefiet corona-concert neem ik het er maar even bij. Wiebe, in je vraag je nog even, want u stuurt zit er haast op. Ja. Hoe maakt de meesten het adres vinden, werd dat live uitstuurd met jou? Op wiebe.nu, op onze website staat het. Het staat op onze Facebookpagina, op onze YouTube-kanaal, youtube.com/wiebeofficial. Maar het handelt is wiebe.nu. Dank u wel. Dank u wel. Het is een klassieker, hè? Dat Noorderwien live, Noorderwien live light. Ik altijd langer het worden, dus als stinkst. Nee, flauw. Hey, dank u wel, Willem, voor die bijdrage. De Middag van Friesland had nog een paar minuten op de teller. Die binnen dadelijk van Novastar, maar nu nog voor Harm Wijstra. Want dadelijk is er weer Wijstra op wij. Maar erin, onder oren. Het skimmaatje, want hoe maakt dat? Had je een coronabesmetting bijgelijk zien in je bedrijf? Dat vinden we haast nut. Dank u wel. En Wijstra op wij is er weer. Ons mij zo'n uren, ja, een beetje langer nog, want wij sturen de tastspraak van koning Willem-Alexander live uit op de radio. Dus om zo'n uren en daarna Kaas Einema. Maar dadelijk eerst Wijstra op wij, dit weer de Middag van Friesland. Dank voor het hartje. Novastar is hier en Run. She just let me out, and there's no one here that I want to change her for. That I was good for her, still she says she don't know who she adores. Where did we go wrong? Was it somewhere? Better off without Sue Raymond, not me. 'Cause we were good for you, but still you say you don't know who you should be. Where did we go wrong? Was it somewhere? To Miami, where did we go wrong? Was it somewhere along this trip to Miami? Why should we bother? I don't need no other to be on myself. So why should I? Friesland. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland.
Oostemt op Dij. Renate Kok met het NOS Journaal. Een aantal steden en dorpen in Duitsland hebben een totale lockdown ingevoerd. Daar mogen mensen niet meer de straat op voor een wandeling of om te sporten. Bondskanselier Merkel wil zondag met de minister-presidenten van de deelstaten praten over het eventueel platleggen van het hele land. Daarbij wordt gelet op hoe de Duitsers zich morgen gedragen. Als te veel mensen zich niets aantrekken van de regels om afstand te houden, is een lockdown volgens Merkels stafchef niet te vermijden. Gugman T. heeft levenslang gekregen voor de aanslag in een Utrechtse tram vorig jaar maart. Dat heeft de rechtbank in Utrecht bepaald. Levenslang was ook de eis. Vanwege het coronavirus mochten er niet meer dan 8 nabestaanden en slachtoffers in de zaal zijn. T. was er zelf niet bij. Gugman T. schoot op 18 maart vorig jaar 4 mensen dood. Verschillende mensen raakten gewond. T. heeft bekend, maar wilde daarna niet meer praten met de politie. Tijdens een wekelijkse persconferentie heeft premier Rutte er zojuist nogmaals op gehamerd dat mensen afstand moeten houden en dat ze niet moeten hamsteren. Hamsteren noemt hij achterlijk en een vorm van massahysterie. Hij verbaasde zich er ook over dat mensen nog de grens overgaan om te tanken. Doe dat nou niet, zei Rutte. Een 23-jarige automobilist uit Noordwijkerhout moet 8 weken de cel in omdat hij 2 agenten opzettelijk in hun gezicht heeft gehoest en riep dat hij het coronavirus had. Volgens de rechter is bedreiging met zwaar lichamelijk letsel bewezen. De man moet bij de agenten ook een schadevergoeding betalen van €350. Het is niet de enige keer dat corona wordt gebruikt als dreigement. In Utrecht heeft een 49-jarige vrouw 4 weken cel gekregen nadat ze een agent in het gezicht spuugde en zei dat ze corona had. En in Den Bosch riep een man zondag bij een rij bij een koffieshop dat hij besmet was, terwijl hij provocerend liep te hoesten. Hij moet zich woensdag voor de rechter verantwoorden. Het weer op veel plaatsen is bewolkt, er kan wat lichte regen vallen, maximaal 8 graden... en er staat een matige tot vrij krachtige noordoostenwind. Later vanmiddag is het overal wat droog en zijn er opklaringen. Dit was het NOS Journaal. Hallo? Ja, wij is er al bij. Dan geven we verder. De drichten te kwart on desinfecterende skimmaakmiddels. De eerste haast een volle meerroer in Wijstra op Wij. Goeie, welkom bij de grootste scootmobiel showroom van Friesland. Scootmobiel Friesland in Sint-Nick. Wij repareren, onderhouden, leasen en verkopen scootmobielen. Echt broekte. Wij stingen voor poerbeste service en leveren jouw scootmobiel bij de deur aan. De koffie staat klaar. Heeft u een stoma of krijgt u binnenkort een stoma? Dan heeft u wellicht vragen. Coloplast heeft een informatieboekje samengesteld over leven met een stoma. Vraag het gratis aan op stomaboekje.nl. Ik wil van mijn auto af.nl. Zonder gedoe, je auto verkocht. Ik wil van mijn auto af.nl. Coloplast heeft antwoorden op uw vragen over leven met een stoma. Stomaboekje.nl. Zonder gedoe, verkocht. Ik wil van mijn auto af.nl. De jongens van Venema, die leveren heel de week. Brandstof en olie, ze zitten in Sneek. Venema, vanzelfs jouw partner voor levering van alle duurzame en fossielvrije brandstoffen. Shop op venemaolie.nl. Wijstra op Waai. Harm Wijstra. Omroep Friesland. Keep my hands on myself.